Wat is agile werken? Misschien kun je dat ook even uitleggen. Want agile, sinds een paar jaar is het echt hip en trendy. Er wordt veel gebruikt. Wordt ook heel vaak slecht gebruikt. Nou, agile is dus eigenlijk niet meer dan een filosofie. Dus dat spreekt me er ook heel erg in aan. Ja. Heel veel mensen verwarren Scrum bijvoorbeeld, wat een agile methodologie is, met agile, wat gewoon een filosofie is. Oké, dat is een goed verschil, want ik weet ook niet precies waar het verschil in zit. Nee, ja, agile is uiteindelijk, ik boil het altijd gewoon down tot het woord wat het is, namelijk wendbaar. En het gaat erom, ik denk dat er is een agile manifest, daar staan 10 principes op, volgens welke je een project wil managen of een probleem zou moeten willen oplossen of een product zou moeten willen ontwikkelen. Mm-hmm. En nou, wat voor mij altijd de allerbelangrijkste principes zijn die ik daaruit heb gehaald is bijvoorbeeld het minimaliseren van waste, van wasteful practices. Ja. Dus bijvoorbeeld, als ik nu een planning maak voor de komende 2 maanden, en zeker in de ICT, waarin ik al nu ga beslissen wat ik over 1,5 maand ga doen, dan moet ik daarover nadenken. Dan moet ik met mensen over praten. Moet ik misschien al iets over opschrijven, moet ik misschien al uitwerken, weet ik veel wat allemaal. De kans dat ik dat niet ga doen is best wel groot. Mm-hmm. Dus als ik over, en zeker als je in IT werkt, de kans dat de wereld er over 1,5 maand eigenlijk alweer een beetje anders uitziet, is best wel groot. Dus dat betekent gewoon dat alle energie die ik nu stop in over 1,5 maand, is wasted. Of heeft een high waste risk, zeg maar. High risk of waste. En dat vind ik een enorm aantrekkelijk concept van, het idee is gewoon, wat is nou de minimale waarde die we kunnen genereren op een zo kort mogelijke termijn? De minimale of de maximale? Wat is het minimale waardevolle? Dus wat is het minimale wat we kunnen doen om een waardevolle product in de markt te zetten? Oké. MVP, Minimum Viable Product. Maar basically komt het ook neer op de maximale waarde met de minste inzet, toch? Ja, maximale waarde met de minste inzet, inderdaad. Mm. Maar ook gewoon heel erg je beperken tot waar hebben mensen nou echt behoefte aan? Mm. Het is heel erg van, de vraag die je in agile teams voortdurend tegen elkaar stelt van wat is de use case? Mm-hmm. Wat is, je moet echt bewijzen van dit is iets wat mensen nodig hebben en anders gaan we het niet doen. En een use, dat kan heel breed zijn. Dus als je het per vers neemt, dan kan dat use case denken kan leiden tot we doen alleen iets wanneer de meerderheid van de mensen er iets mee wil. Mm-hmm. Maar dat hoeft helemaal niet. Iets kan ook een use case zijn op het moment dat er eigenlijk maar een heel select groepje is die iets nodig heeft, maar daar wel heel erg van afhankelijk is dat het bijvoorbeeld in die software zit. Ja. Bijvoorbeeld bij bepaalde accessibility features is dat zo. Mensen bijvoorbeeld die afhankelijk zijn van assistive technology om een stukje software te kunnen gebruiken, hebben soms wat extra ondersteuning nodig die ingebouwd is in een softwareproduct, zodat screenreaders ook kunnen zien wat er op die pagina staat bijvoorbeeld. Mm-hmm. Nou ja, de use case daarvan is redelijk afwezig voor de meerderheid van de mensen, maar er is een groep mensen voor die compleet afhankelijk zijn van dat soort functionaliteit. Ja. Dus nou ja, goed. Dus er is nog steeds heel veel speelruimte, maar je vraagt dus wel, je definieert gewoon wat jij een use case vindt. Dus je kunt bepaalde kaders stellen voor wat heeft een use case. En dan vervolgens doe je alleen dingen die echt een duidelijk bewezen use case hebben. En die probeer je zo snel mogelijk, met zo min mogelijk moeite. Ja. Dat is wel grappig, want jij hebt natuurlijk vooral ervaring gehad met agile vanuit ICT. Ik heb er ook een beetje ervaring mee gehad van vorige banen, maar niet zo heel veel. En wat ik er vooral uit gehaald heb is het feit dat teams zelf bepalen hoe ze taken verrichten. Ja. Die kortere tijdspannen inderdaad. Maar ook inderdaad dus dat je niet van hoger op opgelegd krijgt wat je moet doen, maar dat de managers en dergelijke meer coaches worden om de taken die gedaan moeten worden voor de use cases tot volbrengst laten komen. Maar wat ik wel gezien heb is vaak dat agile een beetje verkapt ingezet wordt, waarbij je
eigenlijk denk ik denk het belangrijkste deel, het feit dat werknemers op de vloer zelf bepalen hoe ze een probleem oplossen en wat de prioriteiten zijn. Ja. Die twee vallen dan vaak snel weg en de prioriteiten worden dan toch door het management bepaald. Dat is mijn ervaring geweest met Agile, tenminste wat ik gezien heb van Agile. Ja. En dan denk ik, is het niet common sense? Heel veel dingen waar ik wel, is het niet gewoon common sense om te luisteren naar je. Naar je zeg maar, wat geeft die Agile framework? Is het een framework of is het een filosofie? Agile is een lijst principes uiteindelijk. Oké. Okay. Het is gewoon een filosofie. Ja, filosofie is een groot woord. Maar het is in ieder geval. Het is een lijst principes. Het wordt gewoon gebruikt als richtlijn, dus eigenlijk. Ja. Ja. Kijk, ik bedoel, een methodologie is een manier om dat tot uiting te brengen waarin met die principes rekening gehouden wordt. Oké. Okay. Laten we het een filosofie noemen. Oké, laten we het een filosofie noemen. En wat is, en Scrum is dan een manier van agile werken? Ja. Oké. Okay. En is dat ook de meest gebruikte? Of? Nou ja, volgens mij wel. Maar ik heb daar dus heel veel op tegen, omdat. Tenminste, ik heb niets tegen Scrum, maar ik heb heel veel tegen dat die twee dingen door elkaar worden gehaald en dat Scrum een doel op zich wordt. Terwijl het doel is natuurlijk om agile te werken. Ja. Ja. Kijk, ik ben het eigenlijk heel erg met je eens als je zegt, ik denk dat je het iets meer inkadert op het moment dat je zegt inderdaad van, agile is gewoon een manier ook om te zeggen, we gaan dit probleem bottom-up oplossen en denken vanuit de mensen met wie we dat probleem gaan oplossen, in plaats van dat we denken vanuit een soort van designer, een soort top-down approach waarbij we allerlei requirements vanuit één plek laten komen. En het voordeel is daarvan ook bijvoorbeeld dat je ook je benadering naar de klant is meer bottom-up. Dus in plaats van dat jij van tevoren je hele ding uitspekt en verwacht dat een klant eigenlijk al weet wat hij wil, ga je iedere keer weer opnieuw kijken van, oké, we hebben nu dit. Wat is je volgende stap? Wat wil je nou? Wat mis je hierin? En ook andere stakeholders erbij betrekken en dat soort dingen. Maar ja, heel veel, bij Scrum is het gewoon zo van, we hebben gewoon een projectmanagement methodiek. Dus we hebben sprints die we vaststellen. Een sprint is een periode van bijvoorbeeld een maand, een vastgestelde periode, waarbinnen we een bepaalde hoeveelheid werk gaan proberen gedaan te krijgen. Van tevoren gaan we een sprintplanning doen, waarbij we een beetje weten wat de prioriteiten van de klant zijn bijvoorbeeld, of van de interne klant. En dan gaan we bij de dingen die we ons ten doel stellen, gaan we ons afvragen, wat komt hier allemaal bij kijken? Dus we gaan het opsplitsen in losse issues. Mm-hmm. En we gaan bij iedere los issue of ieder los workload gaan we bepalen, hoeveel werk is dit ongeveer? Mm-hmm. Nou, daarvoor hanteren we een puntenmethodiek, omdat het te hard aan tijd koppelen is niet reëel, maar we willen ongeveer hoe verhouden deze dingen ten opzichte van elkaar. Mm-hmm. En we kijken uiteindelijk naar, we proberen door dit vaker te doen, proberen erachter te komen hoeveel punten kunnen wij verwerken in één sprint. Mm-hmm. Nou, dus ga je in principe door een trial and error ga je kijken wat jouw optimale punten, hoeveelheid is binnen je sprint. Ja, je probeert tot een productiviteitsoptimum te komen. Okay. Dat is eigenlijk wat Agile probeert. En waarom het voor de klant een fijne methode is, en zeker als je dus echt voor externe klanten werkt, is dit eigenlijk de enige of de eerste Agile methodiek die in je hoofd opkomt, is omdat je commit je eigenlijk ook aan een bepaalde hoeveelheid werk. Je zegt van tevoren, oké, we gaan nu een sprint in. Deze maand verwachten we zoveel werk op te leveren. En ja, er zit wat meer gewicht aan die inschatting. Je stelt jezelf ook een soort deadline. Mm-hmm. Want in feite, als je gewoon er met afstand naar kijkt, kun je eigenlijk zoiets niet zeggen. In een zekere zin, als je gewoon met elkaar zo hard werkt en zo efficiënt werkt als je kan, bij wijze van spreken, dan is iets gewoon af wanneer het af is. Ja. Maar omdat je iets moet kunnen communiceren, omdat een klant ook op een gegeven moment behoefte heeft aan een bepaald product, omdat je, er zijn allerlei redenen dat er ook een keer iets af moet. Mm-hmm. Wil je daar iets meer garanties en safeguards in hebben, en daarom zijn dit soort systemen heel fijn.
Maar als je in een interne procedure zit, zoals wij bepalen zelf wat we bouwen. Mm-hmm. Wij zijn onze eigen klant. Ja, dan is dat eigenlijk heel inefficiënt, want dan ben je telkens aan zo'n sprintplanning om echt gewoon precies in te schatten wat komt er om te bekijken, alle unknowns eruit te halen, van tevoren precies te weten wat je gaat doen. Ben je gewoon 2 dagen kwijt of zo, met een heel team, of een dag. Super intensief. 2 dagen kwijt aan het plannen, van je sprint van een maand. Ja, omdat je al die unknowns wil je eruit hebben. Wat zijn unknowns? Ja, welke technische uitdaging komen we tegen? Hoe zouden we het ongeveer gaan implementeren? Wat voor een architectuur is daarbij? Hebben we nog technical debt waar we rekening mee moeten houden? En ze zijn... moet daar nog een design voor komen? Moet dat design nog een paar keer op en neer? Of hoe werkt het precies? Je moet eigenlijk... Je bent bijna een soort van script aan het schrijven van hoe je cycle gaat. Die daarop volgt. Omdat je dus moet kunnen inschatten hoeveel werk het is. De enige manier waarop je goed kan inschatten hoeveel werk het is, is als je het van tevoren helder hebt wat het werk is. Ja, en helemaal uitstippelt. Ja, het grote voordeel daarvan is natuurlijk dat je, als het goed is, doe je zoiets met een heel team vaak. Dat je daarna als team precies weet wat je de komende maand gaat doen. Dus er zijn hele grote voordelen. Een soort van think before you act, zeg maar. Uh-huh. Dat is een duidelijk voordeel. Alleen, waar wij in de praktijk bijvoorbeeld bij Innovation Factory ook heel erg tegenaan liepen, is... dat over een week de requirements alweer anders kunnen zijn. Ja. Dus wij gingen van maandelijkse sprints naar 3-wekelijkse sprints, naar 2-wekelijkse sprints, naar wekelijkse sprints. En toen dachten, waarom doen we niet gewoon een continu proces? Omdat het speelveld het zo snel veranderde. Ja, op de een of andere manier veranderden onze requirements eigenlijk. Voor een deel is dat omdat iedere week de software waar je in aan het bouwen bent weer veranderd wordt en beïnvloed wordt door datgene wat de afgelopen week eraan toegevoegd is en veranderd is. Dus je domein verandert gewoon puur alleen al doordat je aan het programmeren bent. Mm-hmm. Maar ook bijvoorbeeld business needs kunnen veranderen. We hebben een salespersoon die de hortop is voor een klant. Komt een nieuwe klant binnen, moet gehandeld worden. Die heeft iets nodig, korte termijn, omdat het misschien een salesbelofte is. Mm-hmm. Dan verandert gewoon je prioriteit. Nou, dan kun je in principe weggooien wat je had bedacht. Daar zit al best wel wat energie in. Mm-hmm. En een paar maanden later kom je daar wel op terug. Maar ja, dan moet je toch weer de hele mental model opnieuw opbouwen. Vaak zijn requirements dan toch weer net anders. Dus je moet er toch weer met dezelfde energie in. Het is... Dus kom je op een continu proces. En hoe is dan een continu proces anders van een scrum-methode? Want nou, er zit ook bepaalde cyclische benaderingen in. Maar een continu proces is eigenlijk... Nou, het proces wat wij gebruiken heet Kanban. Mm-hmm. En Kanban gaat dus niet uit van zo'n harde commitment als bij Scrum. Kanban gaat uit van een pull-principe. Kanban gaat eigenlijk gewoon uit van het principe... Je kunt alleen iets oppakken als je handen vrij zijn. Als je handen leeg zijn. Mm-hmm. En als je gewoon altijd als je handen leeg zijn iets nieuws oppakt, dan zit je in de maximale efficiëntie, want nou, als het goed is heeft bijna nooit iemand zijn handen leeg. Ja. Ja, en als het wel zo is, dan komt dat omdat er ergens in je proces een bottleneck zit, want vaak zijn er meerdere stappen om een product te ontwikkelen. Dus je hebt zeg maar het ontwikkelstuk, maar je hebt ook nog een controlestuk en je hebt nog een teststuk. Mm-hmm. En de bedoeling is dat een idee van idee tot gerealiseerd product, zeg maar, dat de doorlooptijd daarvan zo klein mogelijk is. Mm-hmm. Dus stel nou dat je met z'n allen heel veel gaat ontwikkelen, maar nog niet aan het code review, dan heb je straks een heleboel dingen die nog gecontroleerd moeten worden en getest moeten worden. Die nog ergens hangen, waar misschien nog iets mee moet, waar misschien nog iets terug moet naar development, zodat er nog iets aan doorontwikkeld moet worden, weet ik veel. Dat wil je voorkomen. Dus je zet in Kanban zet je op iedere fase in je proces zet je een work in progress limiet. Dus je zegt, er kunnen tegelijkertijd in een team van 6 man vijf issues in development zitten en 3 issues in code review en
twee of drie issues in acceptance. En pas op het moment dat het opgepakt wordt in een nieuwe fase, is het weg uit de vorige. Mm-hmm. Dus en op die manier krijg je een soort van doorgeefsysteem, waarbij je gewoon, je pakt iets op, je zet het klaar voor de volgende, maar het is nog niet weg bij je, totdat iemand anders het weer oppakt. Ja. Dus en, het kan ook voor jou dan ook een incentive zijn om te zorgen dat het opgepakt wordt. Ja, denk maar aan die ketting van mensen die emmertjes doorgeven, die een brand willen blussen. Ik kan jou de volgende emmer pas doorgeven als jij je handen weer vrij hebt. Mm-hmm. En je emmer van me aanpakt. En ik kan de volgende emmer pas weer pakken op het moment na enzovoort. En is Kanban ook een vorm van agile? Ja, dat is natuurlijk ook een agile methodologie. Okay. Want dit is een... Het klinkt in ieder geval als een veel legere methodologie. En veel simpeler. Veel simpeler. En denk ook makkelijker om te doen. Alleen je kan minder goed organiseren. Ja, dus er zit... kijk, uiteraard heb je nog steeds... dit proces heeft houdt iets minder rekening met planning. Heeft iets minder goed in het doen van garanties van wanneer iets af is. Je oefent als ontwikkelaar iets minder met het inschatten van hoeveel werk iets is. Maar tegelijkertijd, wat je ervoor terugkrijgt, is dat je gewoon ook als team veel meer in een flow kunt komen. Ja. Alleen, hoe is die aanvoer van ideeën? Hoe is die aanvoer van issues? Hoe is die aanvoer van designs? Daar zit dan natuurlijk nog steeds wel een uitdaging. Want er is nog steeds ook een planstukje. Alleen, in een Kanban-proces is dat dus... Er is altijd een lijst. En het enige wat een product-owner hoeft te doen, of iemand die het product beheert, is zorgen dat de lijst van to-do's, zeg maar, of de lijst van ontwikkeltaken op de juiste volgorde staat. Van prioriteit dus? Ja, van prioriteit. Bad. En als dat zo is, dan loopt dat gewoon door. En als het goed is, komt dan... als jij wil dat dit als eerste wordt opgelost, wordt dat als eerste opgelost. En dat is dus op die manier, in die zin eigenlijk net zo goed te managen. Alleen het hangt een beetje vanaf, want als jij een klantrelatie hebt, dan wil je misschien extra garanties doen. Nou ja, dan gaan sprints toch weer handig zijn soms. Zo'n Kanban klinkt echt als een ideale oplossing voor gewoon een klein team van mensen die toch al hard aan het werk zijn en die gewoon structuur nodig hebben. Een klein beetje structuur nodig hebben in wat ze aan het doen zijn. Het klinkt echt als de perfecte oplossing voor... ik ben nou ook met een start-up bezig. Ik ben trouwens langs geweest. Ja. En daar proberen we ook wat meer organisatie erin te krijgen. Ja. Ik zat eerst te denken aan gewoon een project management tool, zoals Asana en dergelijke, zodat iedereen inzicht in elkaars dingen heeft. Ja. Maar zo'n Kanban-board kun je echt super simpel maken door gewoon een groot board neer te zetten, post-its te plakken, en gewoon te zorgen dat mensen posters oppakken en op het volgende stukje plakken als ze ermee klaar zijn. Ja, er werkt niks lekkerder dan dat, wat jij nu beschrijft. Kijk, wij doen dit online. Ik heb het ook offline gedaan, wat jij nou beschrijft. Ja. Online gaat gewoon niet in de buurt komen. En de reden is omdat deze manier van werken met zo'n fysiek bord en gewoon de briefjes en gewoon waarin iedereen ook kan zien waar iedereen mee bezig is en waar iedereen is, is gewoon... De hoogste garantie op flow. Omdat flow is de staat van zijn waar je in komt wanneer je met elkaar het gevoel krijgt dat er iets lukt. Ja. En dat gevoel krijg je alleen als de uitdaging niet te makkelijk is, maar ook niet te moeilijk is. En zo'n Kanban-bord helpt daar enorm bij. Want als je gewoon die briefjes fysiek ziet reizen van... Zeg maar, ik heb situaties mee gehad met zo'n fysiek bord, dat we gewoon... met als team bij dat bord stonden 's ochtends. En dat we de volgende ochtend weer bij dat bord stonden. En dat issues, briefjes die de dag daarvoor nog niet op het bord hadden gehangen, de dag daarna al afgerond waren. Vet. Ja, heel vet. Dat gevoel als team, ja, er is weinig waar je productiever van wordt dan dat gevoel. Van, van dat het lekker gaat, dat het doorloopt. Vet. Waar ik dan wel nog mee zit, is op zo'n online tool zoals Asana bijvoorbeeld, kun je super goed aangeven wat het is dat er gedaan moet worden. Ja. En je kan daar alle bijlagen of whatever aan resources dat je nodig hebt om die taak goed uit te voeren op één plek verzamelen. Ja. Of een post-it, dan kun je dat niet doen. Heb je geen tijd, heb je geen plek voor. Nee, ja, wat wij vaak deden was, de post-its hebben referenties naar issues in zo'n projectmanagement tool. En op het moment dat je projectmanagement
cycle gesloten is, dus alleen intern is aan je team. Mm-hmm. Dus je hebt niet bijvoorbeeld nog externe contributies die jouw proces kunnen komen verstoren, wat wij dus de hele tijd hebben. Ja. Dan kun je dat prima doen. Want dan heb je de garantie dat wat op het bord is, dat dat ook alles is. En dat mm-hmm. refereert dan weer naar issues op Asana bijvoorbeeld. Ah ja, oké. Okay. En degene die context heeft op dat issue kan ook vertellen waar het briefje over gaat. Mm. Dus je gebruikt dan zo'n kanbanbord, fysiek kanbanbord, in combinatie met een online tool. Ja, echt als een culturele inbedding van zo'n proces. Als een fysieke inbedding, als een soort van veruitwendiging van dat proces wat je eigenlijk in abstractie al hebt online. Ja. Vet. Denk je dat je filosofieopleiding geholpen heeft bij zulke dingen? Wat je nu... Ja, sowieso. Maar omdat je... Ja, ik bedoel... Alles is al... Ja, alles is per definitie interessant ook vanuit een uitgezocht perspectief, zeg maar. Om te beginnen als ontwikkelaar, want daar hebben we het eigenlijk uiteindelijk niet over gehad, maar kijk, als filosoof ben je natuurlijk altijd bezig, in zekere zin, om een abstract model van een werkelijkheid te maken. En dat is precies wat je doet als ontwikkelaar. Tenminste, in ieder geval meer als software-architect. Als filosoof ben je bezig met een abstract model te maken van de werkelijkheid. Ja, dus je bent toch altijd op de een of andere manier aan het modelleren. Moet je even iets meer uitleggen. Volgens mij hebben we het hier wel eens een keertje over gehad. Ja. Maar... Nou, ik zal beginnen om het eens uit te leggen wat je doet als programmeur. En dan ben ik benieuwd of jij dat kan vertalen naar een filosofische activiteit. Oké, okay, ja. Maar bijvoorbeeld, stel je Facebook voor. Mm-hmm. Als programmeur die dat maakt, moet je nadenken over welke zaken heb ik in mijn... Wat is Facebook? Ja, oké, dan zeg je Facebook is een sociaal netwerk. Oké, wat maakt Facebook mogelijk? Nou, dan zeg je nou, Facebook maakt interactie tussen mensen mogelijk en manieren mogelijk om op de een of andere manier wat je meemaakt te delen met de mensen met wie je een netwerk vormt. Nou, zoiets. Mm-hmm. Welke concepten spelen daarin een rol? Nou, bijvoorbeeld een gebruiker. Ja. Een gebruiker is dus gewoon een soort van abstract model in het domein Facebook, in mm-hmm. het domein sociaal netwerk, wat niet kan ontbreken. Mm-hmm. Dus dat is een ding. En dat ding heeft bepaalde attributen. Bijvoorbeeld, en dan in puur in programmeertechnische zin, het heeft bijvoorbeeld een naam, of het heeft een geboortedatum. Mm-hmm. Dus je modelleert het concept gebruiker, en van dat model in een objectgeoriënteerd domein kun je dan vervolgens een heleboel instanties maken. Dus wanneer ik inlog op Facebook, wordt er, nou, ik weet niet of het zo werkt, maar zou het dus zo kunnen werken dat er op dat moment een instantie van het model gebruiker wordt gemaakt, die voor mij, die namens mij, zeg maar, in het abstracte domein van het programma mm-hmm. interacteert met andere entiteiten die daar zijn. Mm-hmm. Zoals bijvoorbeeld een timeline. Ja. Zoals bijvoorbeeld berichten. Zoals bijvoorbeeld likes en emoji reactions en dat mm-hmm. soort dingen. Mm-hmm. En al die dingen zijn aanwezig in dat domein. En al die dingen die zijn gemodelleerd. Voordat je aan een Facebook platform kan beginnen en die kan bouwen, moet je dit model in je hoofd eigenlijk al klaar. Of in ieder geval, dat model moet er zijn. Dat is eigenlijk wat je zegt. Ja. Okay. Als programmeur heb je dat. Mm-hmm. Dus als programmeur heb je gewoon een bepaalde representatie van dat domein, wat misschien voor een deel ook nog niet helder is voor je, wat het nou precies is, mm-hmm. in je hoofd. Je moet ergens beginnen. Mm-hmm. Dus wat je in ieder geval, ik denk dat toen Facebook werd gemaakt, wat Mark Zuckerberg zeker wist, is dat hij een user had. Mm-hmm. Dus ik bedoel, de user is in de meeste applicaties is een soort van no-brainer. Mm-hmm. Entiteit in je domein, zeg maar. Dat is, die is er bijna altijd. Omdat bijna altijd is het een gebruiker die interacteert met mm-hmm. een platform. Ja. En soms ook nog weer presence heeft daar binnen. Kan interacteren ook weer met andere entiteiten in het platform. Bijvoorbeeld een bot. Dat kan ook. Misschien is een bot wel een specifiek soort user. Nou ja. Ja. Ik zie nog steeds niet hoe dit... Hoe dit parallel loopt aan wat de filosoof zou doen. Nee. Want nu geef je aan inderdaad,
voor als programmeur maak je eerst een model, mentaal model of een model opgeschreven of whatever, voordat je begint te bouwen. En de filosoof zou dan op dezelfde manier een model in zijn hoofd bouwen van de wereld. Ja, dat denk ik. Voordat hij het gaat opschrijven. Maar, okay, maar als je het op deze manier zegt, is het niks specifieks aan de filosoof. Elk levend wezen maakt dat in principe. Of tenminste, ik weet niet of elk levend wezen dat doet, maar wij als mensen hebben allemaal een model van de wereld in ons hoofd over hoe die zou werken. Ik denk dat het verschil is dat het een is expliciet en het ander is impliciet. Mm-hmm. Kijk, ik denk dat wij als filosofen actief de activiteit van het modelleren, en ik zeg niet dat het de enige activiteit is die we doen, voortdurend aan het oefenen zijn. Mm. Althans, zo ervaar ik dat. En ik heb ook het idee bijvoorbeeld, ja, je noemt het net bedenken, maar ik heb het idee dat je er ook een wat meer platoonse benadering aan zou kunnen geven en zou kunnen zeggen, ik ben het eigenlijk aan het ontdekken. Mm. En dat is ook heel veel programmeurs die ik spreek, en zeker de betere eigenlijk, tenminste die ik beter vind, die hebben allemaal die ervaring van, hey, maar ik ontdek wat het domein is waar wij een toepassing voor maken. Door te programmeren. Ja, ik begrijp dat wel. Nee, ik begrijp wel wat je zegt. Waarom je het zegt ontdekken. Want bepaalde stappen volgen logisch uit hogere stappen. Ja. Dus als je inderdaad een Facebook domein hebt, waarbij het erom gaat dat mensen verbonden raken met elkaar, dan volgt daar logisch uit Dat je bepaalde dingen moet instellen die ervoor zorgen dat mensen beter met elkaar gaan interacteren. Zoals een comment line, zoals een like. Dus ik begrijp heel goed hoe dat voelt. Of misschien moet ik niet zeggen voelt, maar hoe dat ook een ontdekken is. Want mm-hmm. binnen dat idee van Facebook als sociaal platform ligt in principe besloten dat er dingen zoals likes en comments mm-hmm. in moet zitten. Of in ieder geval dingen die dat hoe noem je dat? Ja. Bevorderen. Ja. Maar de specifieke vorm waarin ze zich uiten, dat kan nog altijd contingent zijn. Want de like-button is een duimpje, maar waarom is het geen sterretje? Ja, maar er is ook nog weer een verschil tussen de abstracte representatie ervan in code mm-hmm. en hoe dat dan tot uitdrukking komt in een ontwerp. Ja, zeker. En die code is al een stuk abstracter, moet ik zeggen, dan. En die is natuurlijk ook wel heel constitutief voor de mogelijke ontwerpen. Maar heel vaak is het ook weer dienend aan het ontwerp. Dus ja. Maar het is ook in voortdurende. Nou ja, die dingen zijn ook in voortdurende dialectiek met elkaar, voor mijn gevoel. Alleen ik denk dus dat je als filosoof heel vaak toch soortgelijke dingen doet. Ik neem aan dat. Ja, als filosoof heb je toch ook heel vaak te maken met primitieven. Ik bedoel, als ik nadenk over politieke wijsbegeerte die ik heb gehad. Ja, er wordt ergens toch iets geponeerd of zo. Van, oké, ik heb heel diep nagedacht over wat is politiek. Mm-hmm. En vervolgens, of wat is democratie of zo. Mm-hmm. En vervolgens zeg ik, het is allemaal wat weggezakt, maar bijvoorbeeld. Alles draait om een algemene wil. Ja. Dat is dan toch meteen een soort van concept, een soort entiteit die centraal is in mijn domein. Ja. Dan volgens ga je dat uitwerken, wat is dat? En dan heb je dan een bepaald idee waar je stipuleer je zeg maar het volk en dan. Ja. Ik begrijp hoe je daar dan als filosoof probeert de wereld te representeren in je woorden of whatever, of in mm-hmm. je mind of in het wat je schrijft. En ik zou eerder zeggen, als filosoof probeer je een narratief van de wereld te maken die correspondeert, zoveel mogelijk correspondeert voor de wereld. Ik denk dat relevanter is of treffender is. Ja, ja, ja. Omdat ik het idee heb dat binnen model, het woord model, dus dat volgt eruit, ook het idee besloten ligt dat het om voorspelbaarheid en manipuleerbaarheid gaat. Dus een model bouw je met het idee om, of wordt gebouwd met het idee om iets te voorspellen of te manipuleren. Ja. Anders werkt een model niet in principe. Nee, maar toch? Dus inderdaad, dus het is een soort falsificatie van
ik probeer inderdaad, een model heeft een succesfactor. Ja, ja. en filosofie, maar filosofie zou ik ook zeggen, de mate waarin een filosofie in staat is om een werkelijkheid te beschrijven, mm-hmm. is ook een soort succesfactor. Ja, maar hoe... Je zou ook een narratologische benadering van een programma, een computerprogramma kunnen geven. En de succesfactor van een computerprogramma ook op die manier kunnen uitleggen. En ook de mate waarin een computerprogramma tot de verbeelding spreekt of aansluit op de ervaring van mensen mm-hmm. op zo'n manier kunnen uitleggen. Mm-hmm. Tuurlijk, je kan dan dat narratieve kun je loslaten ook op programma's. Alleen een software of een model, laten we een model houden, ja. is kwantificeerbaar aan te duiden als succesvol of niet. Ja. Ik kan een model ernaast zetten en als die één keer beter voorspelt of manipuleert, dan is het een beter model dan wat ik daarvoor had. Ja. Maar hoe ga ik in godsnaam beoordelen of Kant of Locke beter voorspellende modellen hadden gemaakt? Ja, als voorspellen het doel is, dan ben ik het helemaal met je eens. Alleen denk ik dat een programmeur schept een werkelijkheid. Mm-hmm. En kijk, ik bedoel, een programma kan als doel hebben dat hij iets moet kunnen voorspellen. Dus een programma, je kunt iets modelleren wat iets zou moeten modelleren. Mm-hmm. Alleen... Misschien ben ik het woord model hier verkeerd aan het gebruiken. Ja. Want je gaat nu weer over een programma. Ja. En een programma modelleren. Misschien zie ik het verkeerd. Want ik zie een model wel echt als het woord model. Ik weet niet hoe het werkwoord daarin terugkomt. Nee, ik snap wat je bedoelt. Ja, dat is inderdaad... Goed, het zuiver gebruik van termen is de laatste jaren wat minder van me gevraagd. Dus vergeef me mijn... is niet erg. Mijn mix-up van jargon. Ik denk dat... Waar ik net zat is dat je wanneer je... Je schept een werkelijkheid. Je schept een werkelijkheid, ja. Daarin... Ontdek je voor een deel als programmeur in mijn gevoel ook wat die werkelijkheid is. Die is niet volledig contingent, want je hebt vaak een doel wat je wil bereiken. Mm-hmm. Het is een toepassing. Dus en daarom begin ik over het programma. Van wat voor soort werkelijkheid schep je? Nou ja, de werkelijkheid van een computerprogramma. Maar een computerprogramma, ja, interfaced altijd met gebruikers. Mm-hmm. En daar is toch sprake van een soort van taal. Ik bedoel, ja, waarmee interface je dan, zeg maar? Dus als ik gewoon puur met nulletjes en eentjes zou interfacen, dan zou het nergens meer op slaan. Maar op de een of andere manier doet zo'n computerprogramma een beroep op mijn abstractie of zo. En ik snap kennelijk op de een of andere manier dat ik een gebruiker ben. En ik snap kennelijk op de een of andere manier dat ik... dat ik een berichtje achterlaat op het prikbord van een andere gebruiker. Mm-hmm. Maar die dingen zijn allemaal niet. Ja. Die bestaan alleen in ons hoofd. Ja. Dus op de een of andere manier lukt het om dat model van die werkelijkheid, ik noem het model, ik weet niet of dat klopt, om dat zeg maar bij ons allemaal in dat hoofd te krijgen. Ja. Het is heel gek hoe we zo makkelijk virtuele dingen eigenlijk accepteren als reëel. Ja. Ja. En dat, maar als programmeur ben je de hele dag die werkelijkheid aan het bedenken. Van mm-hmm. hoe interacteren die dingen? Je bent ook heel vaak van die vraag aan het stellen van... Is dit dat? Of gedraagt het zich als? Hoe bedoel je dat? Weet je wel? Nou, dat zijn vragen die voortkomen uit hoe objectgeoriënteerd programmeren werkt. Als je een object definieert... dan... geef je zo'n object, geef je een bepaalde interface. En aan die interface van het object, de attributen die op dat object zitten, die bepalen eigenlijk zijn profiel, wat het is. Ja. En je geeft er natuurlijk al in code geef je er ook naam aan, zodat je het zelf ook nog snapt. Maar dat is eigenlijk... En de functionaliteit die op zo'n object zit, dat noemen we gedrag in, mm-hmm. in het programma. Want het is namelijk... Stel, ik heb een user model. Daar zit een save methode op. Uh-huh.
blijkbaar kan ik een gebruiker opslaan. Dus een gebruiker weet hoe die zichzelf moet opslaan naar een database, bij wijze van spreken, in een computer of in een programmeeromgeving. Nu is de vraag van dat een gebruiker weet hoe die zichzelf moet opslaan in een database in mijn programmeeromgeving. Is dat eigen aan die gebruiker? Mm-hmm. Of is dat gedrag wat die gebruiker op de een of andere manier krijgt? Dus krijgt hij dat, wordt dat geïnjecteerd of zo? Of is een gebruiker een bepaald type ding? Namelijk bijvoorbeeld een datamodel. Er zijn misschien verschillende soorten modellen. Dit gaat te ver. Maar het gaat er meer om van, je bent voortdurend gewoon aan echt op zoek naar, wat is dit waar we mee werken? Ja. En hoe modelleer ik dit? Ja, ik begrijp dat wel, wat je zegt, dat je als programmeur een wereld aan het bouwen bent, in principe. Ja. Want je bouwt iets waar mensen zich in bewegen en doorheen bewegen. Ja. En mee interacteren. En al die interacties zijn logisch. Dat is sick. En dat is niet in filosofie per se zo. Wow, je maakt een grote switch. Al die interacties die we uitvoeren met de interfaces, de user interfaces, zijn logisch. Voelen voor ons logisch. Ja. Dat is wat je bedoelt. Ja. En bij de filosofie is dat niet altijd zo. Nee, maar in een programma zijn ze ook allemaal predefined. Je weet precies welke interacties mogelijk zijn en welke niet. Oh, ja, op die manier. Maar ook tijdens het bouwen bedoel je ook. Ja. Ja, ja, ja. Alles ligt vast. Oké, maar alles ligt vast inderdaad. Maar waarom is het dan toch soms moeilijker om een programma iets te laten doen wat je wilt? Of om een programma precies zo te bouwen als dat je wilt? Waarom blijft dat toch moeilijk? Omdat je dus erachter moet komen hoe dat werkt. Ah, oké. Tenminste, zo zou ik mijn programmeerervaring omschrijven van, ik ben eigenlijk altijd aan het ontdekken hoe een bepaalde interactie werkt. En daarvoor kijk ik heel vaak heel veel naar de natuurlijke wereld. Zo van, hoe kunnen wij daar een gesprek over hebben? Over hoe dit werkt. Je zou misschien ook wel, bijvoorbeeld machine learning, zeg maar, ja, dat is een heel andere tak van sport. Er worden ook door computers algoritmes gegenereerd die bepaalde problemen oplossen. En die algoritmes zijn niet per se te volgen voor ons mensen. Mm-hmm. Maar omdat de meeste geprogrammeerde dingen zijn geprogrammeerd door mensen en vaak door teams, die moeten kunnen worden begrepen door teams. Dus worden ze ook, zijn de abstracties die in die programma's aanwezig zijn, vaak ook gewoon voor mensen te begrijpen. De abstracties die in een programma zitten die algoritmes maken, of in de algoritmes zelf die gemaakt worden door programma's? En de algoritmes die gemaakt worden door programma's, daar zit dus heel vaak geen menselijk begrijpbare abstractie meer in. Dat is vreemd, toch? Ja, je zou het vast kunnen analyseren wat er nou gebeurt en hoe die computer op een bepaalde erop komt om het zo op te lossen als de computer het oplost. Ja. Maar het is niet bij voorbaat te begrijpen. Jij moet je dan weer gaan verplaatsen in hoe de computer tot een bepaald algoritme komt. Ja. Ik ga alle kanten op. Ja, nee, maar dat maakt niet uit. Maar ik ben, ik begrijp dan wel waarom zoveel mensen bang zijn voor AI. Ja. Als er machines zijn die machines maken in principe die wij niet begrijpen. Ja. Dat snap ik ook. Maar betekent dat dan ook, maar die algoritmes maken worden wel gemaakt met een predefined set van instructies of met een predefined goal of ja, dat precies. Wel. Nou ja, maar dat is vaak al wat vaag. Okay. Dus zover ik begrijp hoe machine learning werkt, is het zo dat je een wat ze dan noemen een neuraal netwerk traint om een bepaald resultaat te bereiken. Mm-hmm. En je hebt manieren, en ik weet even niet meer precies hoe dat werkt, maar je hebt dus manieren om een neuraal netwerk te trainen, maar je weet niet altijd hoe een neuraal netwerk komt. Dit hebben we volgens mij in het eerste jaar van cognitieve filosofie ook gehad. Ja. Van Mark Slors. En dan heb je in principe een input en het gaat door
een aantal lagen van besluiten of ja. neuronen in principe heen. Ja. En uiteindelijk maakt hij een besluit, ja of nee. Volgens mij gaf hij het voorbeeld van mijnen in het water. Zeemijnen, hoe is het? Ja. Dus dat neuraal netwerk moest gaan detecteren of het een mijn was of niet, of een steen. En elke keer dat hij het goed had, hield hij zeg maar die keuzestructuur aan. Elke keer dat hij fout had, veranderde die keuzestructuur. Ja. Maar we weten inderdaad niet hoe die tot die keuze komt. Maar dat is nog weer wat anders dan dat hij een eigen algoritme maakt. Ja. Dat is nog een stuk. Nou ja, er is bekend van, tenminste er zijn verhalen bekend van, ik weet niet meer precies hoe het nou ook weer zat, maar er was een soort van AI, en dat kan gewoon ook een neuraal netwerk zijn geweest, ik weet het niet precies, maar op een gegeven moment was er een AI die had een eigen soort van taal of instructiecode ontwikkeld om zelf operaties uit te kunnen voeren die zelf volledig Turing complete was of zo. Dus die was. Wat is Turing complete? En Turing complete is een taal waarmee je kunt programmeren. Okay. Dus de computer had zelf een soort programmeertaal ontwikkeld die die weer gebruikte. Nou ja, nee, dit gaat de verkeerde kant op. Ik weet in ieder geval dat er op een gegeven moment een taal werd gesproken in die computer die mensen niet bedacht hadden. Maar blijkbaar hielp het die computer om een probleem beter op te kunnen lossen. En ja, dan dan begint zoiets een beetje een eigen leven te leiden. In ieder geval voor je gevoel. Ja, oh, dat is echt heel gek. Zoals die AI waar we het laatst over hadden. Ja, je had ook twee Facebook AI's, bots waren dat, en die moesten onderling moesten ze tot onderhandeling komen, ja. Om dingen met elkaar uit te wisselen. Ik weet niet precies hoe het zat, en die gingen op een gegeven moment ook een eigen taaltje spreken. Ja, met elkaar. Ja. Misschien was dat wel het voorbeeld wat ik bedoel. Als dat het voorbeeld was, dan is dat is zeer gehyped op een gegeven moment. Als twee AI's die met elkaar gingen praten en Facebook designers werden helemaal naar en hebben de plug eruit getrokken. Ja. Maar het was eigenlijk niet iets vreemds wat er aan gebeuren was op dat moment. En misschien moeten we dat even op gaan zoeken, want niet per se voor nu, maar om het in de credits te zetten. Ja. Want er waren heel veel berichten die echt doemsdenkers waren. Maar als je naar de wat meer technische magazines keek of artikelen, die hadden wel door dat daar niet zoveel aan de hand was. Oh ja, maar dat heb ik ook niet het idee dat er veel aan de hand is. Maar ik snap dat mensen daar. Ja, zeker. Ik bedoel, het gevoel wat je ervan krijgt is wel van, er zijn dingen die in ieder geval op het eerste gezicht een beetje weird gaan voelen. Ja. Maar sowieso heb ik dat gevoel heel vaak van hoeveel virtualiteit er is. Ik bedoel, ik vind het echt al heel lastig, en waarschijnlijk als ik er beter over zou nadenken, zou ik wel met een beter verhaal komen. Maar ik vind het al heel lastig om aan jou überhaupt uit te leggen op welk niveau een programmeer bezig is. Omdat alleen al in een webapplicatie heb je dus de code, wat een soort van beschrijving is van hoe het programma moet werken. Dan heb je het programma wat zeg maar actief werkt, waarin dus ook nog weer allerlei entiteiten zijn die niet per se in je code bestaan. Dan heb je nog weer hoe dat naar een eindgebruiker dan interfaced, vaak via een grafische user interface. Er zit dan een heel designstuk in, die ook weer die concepten soort van vertaalt naar een menselijke ervaring. Want ik ga niet interacteren over het algemeen met code. Dus hoe doe ik dat via een grafische user interface? Er zijn daar alleen al in dat stukje al zoveel lagen. Dat zegt, er is voor mijn gevoel, en dat maakt soms wel, dat maakt die discussies wel, of tenminste gesprekken erover, vind ik soms wel lastig. Omdat ik eigenlijk mis ik jargon. Ik mis gewoon goede manieren om over die verschillende lagen te kunnen praten.
Ja, dat snap ik. Want je moet heel veel dingen vertalen naar normale taal voor mij, zodat ik het begrijp. Ja. Maar sommige dingen zijn gewoon niet te vertalen. Ja, misschien wel, maar missen we de taal daar nog voor? Ja, zou best kunnen. Oké. Okay. Ik denk niet dat het nou zo ingewikkeld is of zo. Helemaal niet. Maar ik merk wel dat ik dat al lastig vind, alleen al in dit gesprek. En ook als we het dan over die AI dingen hebben, dat ik denk van ja, er gebeuren op verschillende niveaus gebeuren er dingen. Dat is allemaal niet zo heel spannend, alleen je moet snappen hoe dat werkt. Hoe dat werkt, inderdaad. Dan komen we eigenlijk bij nog een ander probleem. En dat is het feit dat blijkbaar wordt de ontwikkeling van software en daarmee ook het grootste deel van de wereld waarin we leven, want het wordt steeds meer digitaal, ja. Gedaan op zo'n niveau dat het heel moeilijk te vertalen is naar een gewone persoon. En nu weet ik wel iets van computers, dus ja. Als je mij het een en ander uitlegt, zal ik het veel sneller snappen dan iemand anders. Ja. Gedaan door mensen, en er worden beslissingen genomen die waarschijnlijk zelfs niet uit te leggen zijn, of niet begrijpbaar zijn voor de gewone persoon die daar het meeste last van heeft. Ja, voor zover er last. Of last van is, last. Last, verkeerde woord, daardoor beïnvloed wordt. Ja. Oh ja, maar dat beïnvloeden is wel, dat herken ik heel erg meteen. Van hoeveel, hoe ongelooflijk veel beïnvloed wordt door computerprogramma's. Mm-hmm. Ja, dat beaam ik meteen. Ja. Want jullie zijn ook een eigen wereld aan het bouwen bij Yoast. Ja. Vertel eens een klein beetje over wat jullie doen bij Yoast. Ja. Want dat is wel ook wel interessant. Ja, nou, dus wij... onze missie van Yoast BV is SEO for everyone. Mm-hmm. SEO staat voor Search Engine Optimization. Mm-hmm. Wat betekent zoekmachine optimalisatie. Wat betekent... Ik wil graag dat mijn website gevonden kan worden op Google. Mm-hmm. Dus bijvoorbeeld stel, ik heb een website over waarop ik schaatsen verkoop. Dan wil ik graag dat wanneer mensen op Google zoeken op schaatsen kopen, dat ze mij vinden. Ja. Dat is eigenlijk gewoon de hele banale marketinggedachte. Maar ook bijvoorbeeld als ik een website over filosofie heb en mensen zoeken op bepaalde filosofische thema's waar ik over heb geschreven, dan wil je dat die op Google vindbaar zijn. Mm-hmm. Dat is een heel simpelweg zoekmachine optimalisatie. En wij hebben voor WordPress, wat een systeem is waarmee je websites kunt maken, en dat is het meest gebruikte systeem ter wereld daarvoor. 30% van alle websites zitten daarop? Ja, ongeveer 30-31% van alle websites die je op internet bezoekt, die draaien op WordPress. Mm-hmm. Daarvoor hebben wij een plugin waarmee je WordPress-site beter gevonden kan worden op Google. Gratis en open source. En een plugin is een extra dingetje wat je in principe toevoegt aan je website. Ja. Extra functionaliteit. Ja. En waar zou je het mee kunnen vergelijken? Een soort programmaatje. Ja, als je WordPress ziet als het operating system, dan is onze plugin een programmaatje wat je erop installeert om extra functionaliteit te krijgen. Ja. Of iets extra's te kunnen. En dat is een gratis en open source product. Wat inmiddels op iets van 8,5 miljoen websites wereldwijd... Jullie zijn laatst de grootste geworden, toch? Geïnstalleerd is. Ja, we zijn, denk ik, de grootste significante plugin. Er is nog één plugin, iets groter geloof ik, maar dat is alleen maar voor een contactformuliertje. Oh, contactform 7. Ja, contactform 7, die kent ook iedereen. Maar ja, het komt niet vaak meer voor dat... Tenminste, de meeste mensen die een website hebben die WordPress is, die hun website een beetje serieus nemen, installeren Yoast. Is ook zo'n stomme naam eigenlijk, want je bent bezig met SEO for everyone, om SEO te democratiseren. En meer mensen downloaden liever een contactform 7 dan SEO. Dat is best wel grappig. Ja, dat is wel apart. Ja. Maar goed, SEO for everyone, dat is jullie motto en jullie doel is om te zorgen dat elke website... Of elke website gevonden kan worden. Ja. Of in ieder geval gelijke kans maakt. Mm-hmm. Dus we willen dat gevonden worden, dat niet een technisch voordeel is. Maar dat gewoon dat je gevonden wordt omdat je gewoon de beste content hebt. Wat dat ook mogen betekenen. Ja, want dat heeft ook te maken met hoe Google content... Of als jij iets intikt in Google, een zoekterm...
zijn er bepaalde regels aan hoe Google bepaalt wie er op nummer 1 staat voor jou. Of wie er op de eerste plaats komen überhaupt. En dat systeem zou je kunnen gamen in principe. Dat is heel veel gedaan in het verleden, ja. Ja. Dus vroeger had je heel sterk onderscheid. Dat bestaat nog wel, maar het is iets minder prominent tussen Black Hat en White Hat SEO. Mm-hmm. En White Hat SEO is eigenlijk proberen websites te optimaliseren binnen de spelregels die Google stelt. Mm-hmm. En Black Hat SEO is proberen misbruik te maken van loopholes in het algoritme van Google om hoog te komen in Google. En wat zijn die regels van Google zelf? Nou ja, Google is gewoon eigenlijk een heel simpel verhaal. Die willen gewoon het beste antwoord geven op je vraag. Ja. Of je dat nou een haalbaar doel vindt of niet, dat willen ze. En hun missie is om de world's information, zeg maar, te organiseren. Nou, mm-hmm. Dat is een heel hoog doel. Dus op het moment dat jij in hun ogen niet het beste antwoord bent, maar je komt toch hoog in Google, mm-hmm. dan wordt dat bestraft. Zodra ze erachter komen. Ja. Bestraft als in hoe? Nou, je gaat gewoon eruit. Uit de zoekresultaten. Ja, je krijgt dus je website krijgt penalties. Ja. Wow. Okay. Het is niet dat je een boete krijgt of iets dergelijks. Nee, maar het is, dat is erger dan een boete. One ticket hier. Als je niet meer gevonden kan worden, dat is, dat is op het internet vrij erg. Oh. En Google is wel vrij dominant in de zoekmarkt. Ja. Maar ja, dus, en dat is ook, het is ook helemaal niet zo heel raar, want kijk, ik bedoel, waarschijnlijk, ja, je hoeft niet te relyen op al dat soort black hat tactics om hoog in Google te komen. Je kunt ook gewoon zorgen dat je iets relevants te bieden hebt. Ja. En het ook waard zijn om gevonden te worden. Maar wat waren nou de regels van Google zelf? Zeg maar, hoe ranken zij content voor jouw zoekterm? Nou ja, daar hebben zij allerlei algoritmes voor. Dat is niet per se publiek. Ja. Maar, nou ja, er zijn een aantal dingen die wel redelijk bekend zijn. Ze proberen te meten wat de inhoud is van je website. Mm. Ze proberen te meten bij een zoekopdracht wat de search intent is van degene die zoekt. Mm. Dan zijn er een heleboel artikelen die een heleboel webpagina's die in aanmerking komen om een resultaat te zijn op die zoekterm of de search intent van de zoeker. Mm-hmm. En dan zul je moeten discrimineren op de een of andere manier tussen al die pagina's. Dus Google heeft daar allerlei methodes voor. Onder andere methodes om het gezag van een bepaalde pagina of van een bepaald domein te bepalen. Mm-hmm. Naar een heel redelijk low level gezagsalgoritme heet PageRank. Dat gaat gewoon kijken naar verwijzingen. Mm-hmm. Dus hoeveel pagina's verwijzen voor dat onderwerp naar een specifieke pagina. Mm-hmm. En dat is een iets intelligenter algoritme waarbij ook nog verwijzingen zijn gewoon links. Dus als ik een link plaats in mijn pagina naar een andere pagina, mm-hmm. dan is daar een link. Mm-hmm. Een manier om die ik kan dan vervolgens die verwijzingenboom kan ik maken en dan kan ik vervolgens zien van oké, nou, er wordt naar dit artikel voor dit onderwerp heel vaak verwezen. Maar ook nog door gezaghebbende bronnen die op basis van een soort gelijk algoritme als gezaghebbend worden aangemerkt. Mm-hmm. Dus en dan is sommige links zijn iets meer waard dan andere links. Maar je kunt je een beetje voorstellen over hoe ze proberen om authority toe te kennen aan webpagina's voor een specifieke zoekterm. Maar dat is belangrijk. Gezag moeten ze kunnen doen. Maar ze moeten ook bijvoorbeeld op de een of andere manier toch kunnen meten van is dit een goede webpagina? Geef ik wat is de kwaliteit van wat ik mijn gebruiker geef? Mm-hmm. Dus bijvoorbeeld Google kijkt ook naar de leesbaarheid van je tekst. Mm-hmm. Google kijkt ook naar de structuur van je tekst. Voor zover ze dat kunnen. In sommige talen kunnen ze dat beter dan in andere talen. Mm-hmm. Ze kijken ook naar is deze site mobiel vriendelijk? Is de ervaring die ik ga krijgen goed? Ze kijken ook naar interactie met die pagina. Als je bijvoorbeeld van de zoekresultaten naar die pagina gaat en je bent meteen weer terug, dan was het waarschijnlijk niet het antwoord op je vraag. Mm-hmm. Dus er zijn talloze verschillende kleine ranking signals, waar op basis waarvan Google probeert te bepalen
of jouw webpagina, jouw informatie, het geschikte antwoord is op de vraag die de gebruiker stelt. Ja. En waarom heb je dan een tool als Yoast nodig? Want in principe, als Google zo goed is in het ranken van informatie, dan zullen ze al de beste informatie naar boven halen, toch? Ja. Maar er zijn uiteindelijk, SEO is voor mij dus ook informatiemanagement. Ik zie altijd gewoon verschillende lagen die hierbij komen kijken. Dus om te beginnen moet Google überhaupt weten wat er allemaal op jouw site te vinden is. Mm-hmm. En om dat te kunnen moeten ze, hoe komen ze erachter? Nou ja, het default mechanisme wat Google doet is gewoon alle links volgen die er zijn op het internet. Mm-hmm. En kijken of die leiden naar pagina's. Want Google indexeert dus het hele web. Google crawlt. Google gaat gewoon met zijn bot bij alle pagina's op het web langs. Zoveel ze kunnen. Er zijn manieren waarop je dat heel efficiënt kunt maken. Want Google kan niet oneindig veel crawlen. En er zijn ook manieren waarop je het heel inefficiënt kan maken. En bijvoorbeeld, stel nou, Google gaat jouw zoekfunctie in van je website. Mm-hmm. En vult daar een term in. Mm-hmm. Die leidt weer tot een nieuwe zoekopdracht, bij wijze van spreken. Dan kan Google ook in een soort van loopje komen, waarbij telkens op nieuwe zoekpagina's die bot komt. Nou ja, wat ik ermee wil zeggen is, er zijn technisch heel veel dingen die mis kunnen gaan alleen al voor Google om erachter te komen wat je hebt. Okay. En daarvoor moet je technische maatregelen nemen. Zorgen dat je een lijst hebt van alle URL's op je site. Zorgen dat die dingen goed gelinkt zijn. Zorgen dat de dingen die jij graag in de index wil hebben, dat die ook geïndexeerd kunnen worden. En dingen die jij misschien niet in de index van Google wil hebben, dat je die ook uitsluit van crawling, dat soort dingen. En vervolgens moet Google weten, wat staat op die pagina? Waar gaat deze pagina over? Dus ik heb in eerste instantie überhaupt welke pagina's zijn er. Mm-hmm. En dan vervolgens, wat staat erop? Nou, gewoon baseline kan ik gewoon die pagina binnenhalen en de content die op die pagina staat proberen te parsen. Mm-hmm. Maar er zijn een heleboel manieren om die content nog extra te rubriceren onder water. Dus je kunt zeggen van, nou, de titel van deze pagina geef ik onder water aan, is zo. Ik heb een beschrijving voor deze pagina. Wat bedoel je met onder water? Onder water bedoel ik mee dat de pagina bestaat eigenlijk uit een zichtbaar deel. Ja. Wat zichtbaar is voor iedereen die met zijn webbrowser browst op het internet. Mm-hmm. En een onzichtbaar deel. Dus boven. Oh ja, oké. Okay. Ja. Uiteindelijk is iedere pagina is een code is een HTML representatie van informatie. Mm-hmm. Die wordt gerenderd door een browser. Maar er staat nog veel meer informatie vaak boven en onder. Mm-hmm. Dan wat jij in de browser kan zien. En op die manier, en er zijn allerlei verschillende metadata standaarden waarmee je extra metadata over die pagina nog kunt tonen onder water. Ja, dus jullie tool helpt in principe webpagina's beter aan te passen aan een manier waarop Google informatie kan verzamelen. Ja. En daardoor haal je het stukje technische vernuft in principe weg en blijft de kwaliteit van de content over. Ja, daar hebben we ook tools voor. Om die ook te verbeteren? Ja. Ah, oké. Dus we hebben twee... Ja, er zijn eigenlijk twee dingen van... Google moet op content moeten kijken van... Gaat het eigenlijk over waar het over... Ja, ik heb een bepaalde terminologie, een bepaald onderwerp. Mm-hmm. Ik wil graag een post schrijven over zoekmachine optimalisatie. Nou ja, blijkt ook uit de hoofdgedachte van mijn tekst en blijkt ook uit... waar ik over schrijf dat die tekst daarover gaat. Dus we hebben keyword optimalisatie of key phrase optimization tool. Mm. Die jou gewoon helpt om een bepaalde zoekterm en synoniemen van die zoekterm en verschillende variaties van die zoekterm te gebruiken door je tekst heen. Mm. En ook op belangrijke sleutelpunten, bijvoorbeeld in de titel. Als in de titel niet jouw zoekterm staat... Ja, dan kun je daar moeilijk op gevonden worden, want ik neem aan dat die tekst daarover gaat. Nou, als in de eerste paragraaf van je tekst niet een bepaalde zoekterm staat, of in ieder geval een variant erop, dan is de kans dat die tekst daarover gaat een stuk kleiner. Dus dat is gewoon search phrase
analysis die we bieden, waarbij we gewoon jouw tekst analyseren terwijl je aan het typen bent. En zeggen van, hé, je moet je zoekterm gebruiken in de titel, je moet hem gebruiken in een tussenkopje, je moet kijken of je die kan gebruiken in een alt-tekst van een image. Hmm. Je moet kijken of je die kunt gebruiken in de eerste paragraaf van je tekst. Hmm. En je moet hem ook niet te vaak gebruiken, want dan gaat het weer als spammy voelen en dan is de gebruikservaring waarschijnlijk ook niet goed. Dus als jij een te hoog percentage van je tekst die zoekterm laat zijn, dan zeggen we ook weer van, ja, je bent nu aan het overoptimaliseren, dat is waarschijnlijk ook geen goede gebruikservaring. En daarnaast hebben we een leesbaarheidsanalyse en die checkt voor dingen als passief taalgebruik en het gebruik van transitiewoorden bijvoorbeeld. Eigenlijk dingen die, waarvan ook bewezen is dat de engagement of de interactie van een gebruiker, van een bezoeker met jouw informatie verhoogt op het moment dat je die op orde hebt. Ja. Als jij een zin met dus begint, weet iemand die dat leest, oh, er volgt een conclusie, makkelijker om te lezen. Als jij een zin actief maakt, is het makkelijker om te begrijpen wat er staat dan wanneer die passief is. Dus niet dat je helemaal geen passief taalgebruik mag hebben, maar dan moet een goede balans in zijn. Nou, daarmee helpen wij. Dus die tool die helpt jou om je tekst te optimaliseren eigenlijk. Ja. En wat brengt jouw filosofische achtergrond mee voor het werken aan dit product? Want je bent daar CTO. Ja. En dit, tot nu toe is het alleen maar een technisch verhaal. Tenminste, ja. het doel erachter, dat snap ik. Dat is meer dan dit. Maar in principe is het kijken naar Google. Wat heeft Google voor algoritme wat we kunnen weten? Ja. En hoe kunnen we zorgen dat mensen dat zo goed mogelijk zich daar aanpassen? Zeg maar, wat heeft jouw filosofie achtergrond hier nog aan voordeel aan? Of is het alleen maar nadeel? Dat kan natuurlijk ook. Nou, nee, ja. Ik ben best wel pragmatisch geworden. Dus op zich heb ik er niet echt nadeel van dat ik altijd allerlei fundamentele issues ga zoeken of zo. Maar, nou ja, ik denk sowieso dat filosofie me echt enorm heeft helpen leren denken. En dat denken echt heel praktisch is. En zeker in zo'n abstract domein als waar wij zitten. Want informatiearchitectuur, informatiemanagement, dat is eigenlijk waar dit over gaat. Ja, dat is voor heel veel mensen niet super toegankelijk. Dat is best wel abstract. En dan is het heel fijn dat je gewoon goed abstract hebt leren denken en een abstracte concept hebt leren denken. Ja. Dus dat is een soort van de no-brainer antwoorden. En wat bedoel je dan met informatiearchitectuur? Als je zegt, dit gaat in principe over informatiearchitectuur. Dan bedoel ik dat bijvoorbeeld, kijk, iedereen snapt wat een link is. Ja. Maar niet iedereen snapt dat een link structuur toevoegt. En informatie betrekt op andere informatie. En dat snapt uiteindelijk heel veel mensen, kunnen dat best snappen. Alleen, dat is niet iets waar je mee bezig bent op het moment dat je linkt. Je linkt vaak naar iets omdat je ergens enthousiast over bent, of omdat je een verwijzing wil doen waar je bepaalde informatie vandaan hebt gehaald, of weet ik veel het allemaal. Alleen dat er dus automatisch ook toe leidt dat er een soort van structuur ontstaat waarin verschillende informatiebronnen weer verwijzen naar elkaar. En dat daar dus ook bijvoorbeeld een autoriteitsalgoritme op los kunt laten en kunt zeggen van, oké, alles wat over bepaald genre in de klassieke muziek gaat of zo, wat we op het internet kunnen vinden, verwijst eigenlijk naar deze ene bron. Dit zal wel de gezaghebbende bron zijn die daarover gaat. En dan is dus er is een netwerk van informatie en in dat netwerk van informatie zit ook betekenis. En dat is abstract. Dat is niet iets waar je de hele dag mee bezig bent, zeg maar. Wanneer je je website aan het maken bent, ook überhaupt echt over nadenkt. Of wat je makkelijk kunt uitleggen. Wanneer wij zeggen SEO voor iedereen, dan is het in eerste instantie is dat zorgen dat de technische randvoorwaarden om gevonden te kunnen worden, dat die gewoon er zijn voor je, zodat je niet hoeft onder te doen voor een technisch
heel hoogwaardig systeem. Mm-hmm. Maar het is ook dat wij dit soort concepten op de een of andere manier willen vertalen naar een soort van huistuin- en keukenbegrip. Waarbij we mensen misschien niet vragen om te snappen wat sitestructuur is. Mm-hmm. Als ze dat kunnen snappen, natuurlijk mooi. Maar dat we ze vragen om te snappen dat ze moeten bedenken wat zij belangrijke informatie op hun site vinden. En dat we ze vragen om, wanneer ze hebben gezegd wat ze belangrijke informatie op hun site vinden, om daar ook naar te linken vanuit andere pagina's op hun site. Mm-hmm. Mm-hmm. Dus we kunnen mensen allerlei opdrachtjes geven om ervoor te zorgen dat uiteindelijk de algehele structuur van wat zij aanbieden ook klopt met elkaar. Klopt met hoe Google het graag wil zien. Ja, maar het is niet hoe Google het graag wil zien. Kijk, Google heeft niet geheel zelf bedacht dat dingen zo werken. Ik bedoel, dat informatie op deze manier werkt. Mm-hmm. Het is niet zo dat wij in de wetenschappelijke wereld niet gewoon precies hetzelfde doen. Weet je wel, ik bedoel, ik neem aan dat iemand in zijn wetenschappelijk leven verschillende artikelen schrijft, die ook weer naar andere artikelen verwijzen en waarbij die ook nog weer naar zichzelf verwijst. En heel vaak heeft iemand ook nog weer een magnum opus of zo, wat dan heel centraal is in zijn werk, mm-hmm. waar die nog weer vanuit verschillende artikelen naar terug verwijst. Mm. Informatie heeft eigenlijk in een zekere zin, of in ieder geval hoe wij daarmee omgaan, al heel lang zo gewerkt. Het is niet zo dat Google nou bedenkt van dit moet zo werken. Dit is ook gewoon, volgens mij, voor een deel hoe informatie werkt. Oké. Okay. En in ieder geval hoe mensen interacteren ermee en hoe mensen daar betekenis aan toekennen. Dus dat is sowieso wat ik heel vet vind, is dat, kijk, Google is natuurlijk een heel machtige organisatie, maar je kunt je afvragen van, hoe komt het dat ze zoveel macht hebben? Is dat nou wat? Ik bedoel, zij zijn ook uit het niets begonnen ooit. Uh-huh. Kijk, nu is het voor een deel ook zo dat zij een dominante positie hebben in de markt en dat zij hun gewicht ook in de strijd kunnen gooien. Uh-huh. Maar het blijft zo dat er ook gewoon een soort van inhoudelijke basis is voor hun succes. En ik denk dat, nou, in eerste instantie, Google was gewoon een van de eerste zoekmachines, zo niet de eerste, die gewoon links gingen volgen. Waarbij je niet meer, die gewoon heeft erkend van, hey, informatie werkt zo. Blijkbaar verwijzen dingen naar elkaar. Maar als ik ervan uit kan gaan dat dingen naar elkaar verwijzen en dat dingen betekenis hebben in een netwerk van informatie en eigenlijk niet in isolement, uh-huh. dat is eigenlijk een soort van het inzicht van Google geweest, uh-huh. dan kan ik gewoon verwijzingen volgen en dan vind ik uiteindelijk alles wat relevant is. En tot op dat moment werkt de zoekmachine niet zo. Dan moest je gewoon je pagina's aanmelden. Oh, echt? Ja. Wow. Dus, en dan moest je... Google was de eerste die dat deed. Ja, daarom is Google zo goed. Ja. Omdat Google kon jou heel gauw al veel betere resultaten leveren dan iedere andere zoekmachine. Omdat Google had alles. Want Google die had gewoon bedacht, nou, informatie verwijst naar elkaar. Nou, dan kan ik gewoon de verwijzingen volgen, heb ik alles. Ja. Nou ja, dat is super vet. Maar dat is uiteindelijk wel gewoon een heel simpele, bijna soort van natuurwet. En die staat aan de basis van het succes van Google. En niet dat ze nou zo'n mooi logo hebben of zo, weet ik veel. Mm-hmm. Mm-hmm. Dus, en dat is met heel veel dingen. Ik bedoel, respecteren dat gebruikerservaring het belangrijkste is. Respecteren dat een mens ergens naar op zoek is. En gewoon een antwoord zoekt op zijn vraag. En dus dat jouw zoekmachine het beter doet wanneer die beter in staat is om die gebruiker van zijn antwoord te voorzien. Mm-hmm. Ja, daar komen psychologische aspecten bij kijken. Daar komen taalkundige aspecten bij kijken. Ik bedoel, op het moment dat ik jou... Stel nou, je bent een kind. En je zoekt op een bepaald onderwerp. En je krijgt van Google een wetenschappelijk artikel als zoekresultaat. Mm-hmm. Dan haak je toch zo af. Mm-hmm. Dus het is in Google's best interest om na te denken, hoe kunnen wij die gebruiker profileren, bij wijze van spreken, hè, met alle issues van dien, mm-hmm. Om beter te worden in de search intent van die gebruiker en het soort van content wat bij die gebruiker past, zodat wij diegene een resultaat kunnen bieden wat hem aan zijn antwoord helpt, mm-hmm. of haar. Mm-hmm. Er zijn heel veel interessante issues hier, maar mm-hmm. het is niet dat dit allemaal
Het is niet geheel random. Het is niet... Nee, natuurlijk niet. Ik begrijp het punt. Google had een enorm goed idee. Die beter was dan andere zoekmachines. Daardoor zijn ze groot geworden. De reden ook dat ze zo groot zijn geworden is denk ik ook wel omdat zij volgens mij als eerste zoekmachine ook advertenties gingen gebruiken of niet? Ik denk niet dat dat de basis is van Google's succes als zoekmachine. Ik denk wel dat... Nee, je hebt gelijk. Niet als zoekmachine, maar wel als bedrijf. Ja, nee, als bedrijf. Zij moesten natuurlijk op de een of andere manier geld verdienen. Mm-hmm. Om dit vol te kunnen houden. En ja, het is natuurlijk op het moment dat iedereen bij jou naar informatie zoekt, dan... is het heel makkelijk om... Ben je meteen het platform. Ja, precies. En ik begrijp ook waarom je zoveel informatie van de gebruiker nodig hebt om precies dat antwoord te geven wat diegene zoekt. Ja. Maar zoals je al zei, dat levert inderdaad zelf ook heel veel problemen op. Want nu heeft Google eigenlijk informatie van jou nodig. Maar het wordt niet alleen maar gebruikt om de beste zoekresultaten te vinden voor jou. Het wordt ook gebruikt om zoveel mogelijk advertenties aan jou te laten zien die jou het meest waarschijnlijk zal doen laten kopen. Ja. Dus je geeft in mijn inziens een iets te rooskleurig beeld van Google. Oh ja, maar ik denk niet dat ik hiermee per se... Kijk, ik ben SEO, dus ik ben altijd bezig met organic search en nooit met ads. Mm-hmm. Maar ik ben ook niet van plan... Ik was ook niet... Organic search... Om Google een rooskleurig beeld van te schetsen. Maar ik denk wel dat de zoekmachine niet om information science heen kan. Niet om taalkunde heen kan. Niet om psychologie en psychologische factoren heen kan. Niet om marketing heen kan. Mm. Maar ik bedoel, uiteraard. Ja. Wat je eigenlijk wil zeggen is dat Google ook gewoon dingen heeft waar ze niet omheen kunnen. In de zin dat ze zich aan zulke wetten moeten houden. Zoals het... Ik vind dat interessant en hypercomfortabel. Ja. Want het betekent dat ik eigenlijk prima kan voorspellen wat Google gaat doen. Als ik gewoon nadenk. Oké, dus door de wetten van de psychologie en informatiemanagement en dat soort shit te volgen, kun jij voorspellen wat Google gaat doen. Door goed, als je goed genoeg nadenkt. Ja, en ik moet dan natuurlijk ook nadenken over wat Google's belangen zijn natuurlijk. Mm-hmm. Maar zolang zij... Kijk. Het is een soort van... Ze zitten wel redelijk vast aan hun missie. En dat is namelijk... het leveren van een goede zoekmachine... en het organiseren van de informatie in de wereld. Mm-hmm. En... ze kunnen heel veel kanten opdraaien... maar ze kunnen daar denk ik heel moeilijk vanaf. Want dit is nou precies wat hun de edge geeft. Mm-hmm. Dit is nou precies waarom mensen Google gebruiken... om iets te zoeken. En dit is precies de reden dat hun advertentie... dat het ook zo'n goed advertentieplatform is. Mm-hmm. Dus het soort van de paradox is van... Google als advertentieplatform kan alleen maar goed werken... op het moment dat Google als searchplatform gewoon echt heel goed is. Mm-hmm. En dat geeft ook wel wat vertrouwen... omdat het uiteindelijk toch ook... er zit dus ook gewoon een grens aan... hoeveel ruimte de commercie kan innemen. Los van het feit kun je ook nog een discussie over voeren... of de commercie altijd slecht is. Misschien is zo'n ad soms ook wel een goed antwoord op je vraag. Ik klik best wel vaak op ads. Ja. En ik heb er best wel vaak wat aan. Ja, dus ja. Misschien dat het ook nog niet eens een slechte ervaring is. Ja. Maar goed, er zit wel een bepaalde... Ja, nou goed. Maar in ieder geval, ik vind dat ook heel geruststellend. Dat je dus... Er zit een logische grens aan hoe ver Google kan gaan, wat mij betreft. Of ze zullen op de een of andere manier een andere edge moeten krijgen op... Kijk, een deel van het probleem... Nou, hoe bedoel je, waar ligt die grens dan? Nou, ze kunnen uiteindelijk niet een slechte zoekmachine maken. Ja. Want als ze dat doen, zijn ze gewoon een platform kwijt. Dan hebben ze geen advertenties meer. Want wie gaat er nog zoeken op Google? Ja, oké. Okay. Dus dat betekent dat er een soort van waarborg in de kwaliteit van dat platform zit. Mm-hmm. Omdat... Zij zijn afhankelijk van het maken van een goed product. Mm-hmm. Voor hun eigen voortbestaan. Mm-hmm. Nou, dat is, vind ik heel, heel prettig. Ja, ik snap hem. Maar het gevaar zit hem denk ik eerder erin dat Google en Facebook en Amazon, alle tech giganten,
steeds meer data van ons aan het verzamelen zijn, waardoor ze steeds beter kunnen voorspellen wie waarop gaat klikken. Ja. Dus Google hoeft inderdaad geen slechte zoekmachine te maken. Die hoeft alleen maar betere advertenties te geven ja. dan de best mogelijke resultaten. Ja, dat snap ik. Ja, ik denk dat... Je kan natuurlijk de vraag stellen, is dat erg? Want ja, nou ja, maar ik denk wel dat er een aantal problemen zijn. Van één is... Ik zie wel een fundamenteel probleem met het feit dat... Ik bedoel, ik ben verder geen Google fanboy of zo. Nee, als dat zo lijkt, dan bij deze gecorrigeerd. Maar ik ben ook niet tegen. Ik bedoel, ik heb daar niet zo'n duidelijk beeld van. Maar ik zie wel een fundamenteel probleem met het feit dat het beheer van de informatie die in de wereld is, of het beheer van de digitale sociale omgeving, mm-hmm. of enzovoort, dat ligt bij een private partij. Mm-hmm. En dat dat dus ook, los van het feit dat er wel degelijk dus volgens mij een soort van logische begrenzing is aan wat zij kunnen. Mm-hmm. Het voelt meer eigenlijk als een publieke aangelegenheid in een zekere zin. Dus het is heel raar. Iets wat misschien wel gewoon een publieke aangelegenheid zou moeten zijn. Iets wat misschien wel in beheer zou moeten zijn bij het volk. Mm-hmm. Is in beheer bij een private partij. Ja. Dat wringt aan alle kanten. Ja. Ja. En want... ik bedoel, los van het feit dat we met juridisch vlak heel veel kunnen doen in de begrenzing en kadering van de speelruimte die bedrijven hebben, denk ik dat veel discussies over waar die over domein waar ze waar bijvoorbeeld een Google zich op richt, informatie distributie, mm-hmm. waar wij spreken, of search. Mm-hmm. En die discussies die vinden geen maatschappelijke grond, zeg maar. Die komen heel vaak niet op. Die komen pas op het moment... Wij voelen daar geen ownership over met z'n allen. Er is geen maatschappelijke ownership van het concept search. Er is geen maatschappelijke ownership over de informatiemarkt. Mm-hmm. Er is ook niet echt een maatschappelijke discussie over, want het is geen publiek domein. Mm-hmm. Dat is heel raar, want het gaat wel... Het over alle informatie die op het internet is. En iets wat we dagelijks gebruiken, bijna iedereen. Ja, ik bedoel, er wordt wel kritisch geschreven over Google en zo. Ja. Dan worden we allerlei problemen, maar uiteindelijk... Ja, het is niet intern aan ons. Het is intern aan Google, zeg maar. Zij hebben die discussies intern, denk ik, hoop ik. Ja, dat denk ik ook wel, inderdaad. Alleen, hoe voer je die discussie publiek? Hoe zou je dat überhaupt kunnen doen? Want ik ben het met je eens... Het probleem wat we hier hebben, of de uitdaging waar we voor staan, is dat nog nooit heeft zo'n klein team, nou is Google niet klein, maar zo'n klein team, effect gehad met zo weinig beslissingen, zoveel effect gehad op zoveel mensen, hun werk, hun dagelijks leven, de manier waarop zij informatie vinden, de manier waarop ze entertainment consumeren, de manier waarop ze misschien zelfs contact met elkaar hebben via Gmail en dergelijke. Ja. Zoveel effect gehad. Die twee dingen zijn nooit zo ver uit balans geweest. En er is, weet je of dit nooit is, maar het verschil tussen het begrijpen van wat er aan de hand is, mm-hmm. Tussen deze twee groepen, is ook enorm groot. Want ja. Google, hoe beter Google het maakt en hoe simpeler Google het maakt voor mij om te interacteren met hun omgeving, dus ook met alle informatie van de wereld, hoe meer ze eigenlijk verhullen wat voor complexiteit en systemen en infrastructuur, en ook dat de beslissingen die gemaakt worden ook al voor een groot deel contingente beslissingen zijn. Het zijn geen neutrale netwerken. Nee, dat ben ik met je eens, 100%. Dus dat is een enorme uitdaging. En er is per definitie discriminatie van informatie. Dat is gewoon onmogelijk om niet te hebben. Ja, maar dat is ook niet een probleem, nee. denk ik. De uitdaging is dat wij niet weten op wat voor manier dat gedaan wordt. Dat we daar geen zeggenschap over hebben. Ja.
En ook dat er geen, zoals je zelf aangeeft, dat er geen discussie aangevoerd wordt. Maar mijn vraag is dus meer dan, hoe zou je die discussie überhaupt willen voeren, kunnen voeren, als er zo'n enorm verschil is tussen beide kanten? Wat zou ik in godsnaam kunnen inbrengen over hoe ik zou willen dat informatie georganiseerd wordt? Ja. Bedoel je dat omdat je niet helemaal weet wat het ook inhoudt? Bijvoorbeeld, inderdaad. Ik weet dus niet hoe die systemen in elkaar zitten. Ik heb geen programmeerkennis. Dus als je eigenlijk zegt, dus, ik weet er niks van, dus heb ik wel een zeg hierover die waard is om te zeggen? Nee, ik denk wel dat je, ook als burger, ook al weet je heb je de technische kennis niet, dat het wel belangrijk is dat je enigszins weet en kan iets kan zeggen over hoe de informatie georganiseerd zou moeten worden. Net als je in een democratie, ook al heb je geen idee van wat de politiek is, toch jouw stem evenveel waard is als andermans stem. Maar dat is in principe hetzelfde probleem als een democratie. Ja. Waarom zou iemand die er niks van weet besluit kunnen nemen? En in dit geval zijn die infrastructuren voor het nemen van een besluit überhaupt niet bestaand. Dus in de democratie heb je nog het stemmen, maar hoe zou dit moeten gaan? Nou ja, dat is ook niet te doen. Ik bedoel, het is een beetje anarchie in een bepaalde manier. Mm-hmm. Want ik bedoel, waar komt dit uit voort überhaupt? Ik denk dat de onderliggende vraag is, van wie is het internet? Ik bedoel, en dat is echt een heel moeilijk te beantwoorden vraag. Mm-hmm. Want ik denk dat een deel daarvan is wel gewoon gereguleerd binnen natiestaten of binnen handelsverdragen of weet ik veel allemaal, maar ik denk het een heel groot deel niet. En zodra iets erop aangesloten is, ja, het confronteert wel enorm. Ik bedoel, in een zekere zin is Google gewoon een filter van het internet. Mm-hmm. Maar het is sowieso de hele eigendomsvraag is van wie is informatie, die vind ik al heel ingewikkeld. Van wie is informatie? Ja, Google bijvoorbeeld, en ook wie heeft het recht om informatie. Kijk, er wordt over heel veel van die dingen wel nagedacht. Mm-hmm. En er zijn ook discussies op allerlei verschillende levels. Dus bijvoorbeeld van wie is de informatie? Wie heeft het recht om informatie te distribueren? Hoe kunnen we informatie of hoe kunnen we software of hoe kunnen we verschillende dingen licenseren? We zijn op zoek naar, ook al heel ver, met een soort juridische realiteit ook te creëren voor dat soort dingen. Los van het feit dat we natuurlijk ook copyright hadden en al heel veel dingen gewoon hadden voor het internet, die ook gewoon nog steeds werken. Mm-hmm. Maar het is gewoon ongelooflijk ingewikkeld, denk ik. Omdat weet je, ik lees wel eens van, die discussie kan eigenlijk alleen gevoerd worden binnen een soort van technologische elite. Mm-hmm. Omdat alleen binnen bepaalde niches mensen snappen wat er gebeurt, überhaupt, mm-hmm. hoe het werkt. En hoe het werkt is natuurlijk wel relevant. Iedereen kan wel snappen hoe auto's over een weg rijden en dat als je een extra baan toevoegt aan de snelweg, dat daar een bottleneck mee kan worden opgelost in het verkeer. Mm-hmm. Maar hoe zit dat op het internet? Weet je, dat is toch een laagje virtueler dan mm-hmm. En het gaat ook allemaal nogal een stukje sneller dan die dingen, die tastbare dingen. Zeg. Ja, ja. Het is ook een kwestie van onderwijs. Ja, maar is dat zo? Want is het niet ook gewoon enorm kwetsbaar? Denk je dat iedereen kan aansluiten op een begrip van hoe het internet werkt en hoe informatie en data reist over een draadje? Niet iedereen. Ik denk niet dat iedereen dat zou kunnen raden. Maar je zou wel een groot deel van de bevolking bekender en bewuster kunnen maken van het feit dat er van hoe het internet werkt, hoe informatie werkt en inderdaad hoe informatie over draadjes heen gaat. Ja. Ik denk niet dat iedereen dat zou kunnen, zeker. Maar dat is met heel veel dingen ook zo. Ja. Hè? Ik bedoel, dat zie ik ook wel, dat het niet echt een probleem is. Maar op dit moment is er wel een soort van disbalans. Mm-hmm. Ik bedoel, we merken heel vaak bijvoorbeeld dat bijvoorbeeld bestuurders in Den Haag of zo
of überhaupt volksvertegenwoordiging zo weinig hebben enigszins door hoe het internet werkt. Terwijl het internet zo'n, ik bedoel, het internet is een heel grote term, maar het heeft zo'n grote impact in onze levens. En het is inmiddels zo'n groot deel van onze ervaring. En aan de bestuurskant en aan de vertegenwoordigingskant is er gewoon geen fatsoenlijk gesprek over nog. Nee. Dus je zult toch een soort van technological natives moeten gaan toevoegen aan het discours. En hoe doe je dat? Want technological natives toevoegen aan het discours kan alleen door een, ja, zeg maar, een technologische digibete, zeg maar, te overtuigen van de noodzaak daarvan. Maar hoe overtuig je mensen? Ja, nou, dat is echt niet. Hun e-mails hacken en een mailtje sturen dat ze dat moeten doen. Ja, dus dan moet je een soort van angstpolitiek gaan voeren of zo. Ja, daar heeft bijna geen enkele technologische native zin in, natuurlijk. Ja. Dat is precies wat we niet willen. Ja. Oké, weet je, kijk, inderdaad, er is een groot disbalans en ik denk dat er steeds meer macht in een kleine groepje beslissers geconcentreerd wordt. Puur ook alleen maar door het succesvol zijn van die systemen. Omdat Google zo goed is geweest in het organiseren van informatie en ons te geven wat we willen, hebben ze nu enorm veel macht in principe. Ja. Dus het is ook niet, het is ook een gevolg van hoe goed ze zijn. Maar in een zekere zin kun je ook zeggen dat de enige reden dat ze die macht hebben is omdat ze veel democratischer op de een of andere manier hebben gedacht dan ooit tevoren. Mm-hmm. Omdat ze veel meer, of tenminste, ik weet niet of dat, misschien is het ook wel een populistische gedachte, maar dat ze gewoon veel meer een product hebben gemaakt waar mensen daadwerkelijk collectief behoefte aan bleken te hebben. Mm-hmm. Of baat bij bleken te hebben. Mm-hmm. En dat was net een gedachte die door mijn hoofd ging. Van ik dacht van jeetje, dat zou ook wel gewoon met een bepaalde humoristische blik gewoon veel meer in lijn kunnen zijn met het algemeen belang dan wat de politicus kan bedenken. Google als zoekmachine dan? Ja, gewoon de faciliteit die Google heeft toegevoegd. Mm-hmm. Het platform wat Google heeft toegevoegd aan de wereld. Mm. In combinatie met internet, in combinatie met het feit dat iedereen zijn informatie op internet publiceert. Mm. Want kijk, we zijn al heel negatief, maar het feit blijft wel dat zij de wereld veranderd hebben. En informatie ligt gewoon in je handen. Alles wat je nodig hebt, kun je in principe vinden. Je kan jezelf educeren. En het internet en smartphones zijn natuurlijk niet uitvindingen van Google, maar dankzij Google is het internet zoekbaar geworden. En dankzij Google is een smartphone zo, hoe noem je dat? Zo snel in het vinden van informatie. Dus je smartphone is heel handig, die kun je meteen pakken, maar omdat Google zo goed is in informatie vinden, is die zo goed in jou, kun je daarmee zo snel je informatie vinden. Er komen heel veel dingen samen. Ja. En dat heeft toch wel, dat heeft zeker de wereld doen veranderen en ook zeker voor het goede. Dat is ook een soort van democratisering van informatie, van kennis. Een kindje in Oeganda kan nu evenveel informatie hebben als ik heb. Die kan zichzelf veel beter educeren. Je hebt websites zoals Freelancer en dergelijke, waarbij mensen uit lagere landen direct kunnen lagere inkomen landen direct kunnen werken voor mensen uit hogere inkomenslanden, waarbij beide kanten profijt van elkaar hebben. Via YouTube kun je een podcast maken, weet je wel. De wereld is veel simpeler geworden voor het uitvoeren van taken die je 20 jaar geleden niet zomaar had gekund. Ja, er is in zekere zin een veel meer universele ervaring gekomen dan er voorheen was. Ik bedoel, die ervaring van het internet en wat het ontsluit, ja, dat is in principe, dat is internationaal, dat is universeel. Dat is tot op zekere hoogte, waar dan nazistaten dan ineens weer grenzen toe gaan voegen en firewalls onder internet gaan heen zetten. Weet ik wat allemaal, maar het internet zelf als concept is gewoon hyper inclusief, zeg maar.
En ook decentraal, eigenlijk. Ik zat nog te denken van... Dat digital native verhaal houdt me toch een klein beetje bezig van... Moet je nagaan hoe het is voor bedrijven zoals Google, ook wel een beetje zoals wij, die de toekomst soort van aan het bouwen zijn, waar ze spreken, of het heden. Mm-hmm. Die moeten opereren in een wereld die wel al volledig over is op moderne technologie, of voor een groot deel. Mm-hmm. Maar waarbij de maatschappelijke discussie over die zaken en waarbij de politieke discussie over dat domein, zeg maar, nog absoluut in de kinderschoenen staat. Mm-hmm. Terwijl jij als bedrijf eigenlijk al heel ver bent, heel veel in ieder geval heel goed overziet wat je zelf doet. Mm-hmm. Niet misschien wat de impact daarvan is op een wereld, dat soort dingen, dat is allemaal heel ingewikkeld. Het is ook allemaal redelijk onontgonnen terrein. Maar het is ook, het geeft ook wel een complexe verhouding tot de politiek of zo. Of tot, ik bedoel, het is heel lastig, denk ik, om volksvertegenwoordigers serieus te nemen op de inhoud. Mm-hmm. Het is wel belangrijk om ze serieus te nemen gewoon op wat er leeft, maatschappelijk gezien. Maar het is heel lastig om ze serieus te nemen op de inhoud, want ja... Je hebt het idee dat je met... Dat je bent op zoek naar gesprekspartner. Heel vaak, in ieder geval. Wij zijn ook al op zoek naar gesprekspartners. Maar je vindt ze gewoon niet. Je vindt gewoon niet mensen die, met wie je op inhoud... Volksvertegenwoordigers bedoel je? Ja, bijvoorbeeld. En waar hebben jullie die voor nodig dan? Bijvoorbeeld. Nou ja, wij vinden het wel interessant om... wij zouden het wel interessant vinden als er bredere maatschappelijke discussies konden zijn over die ook nog hout snijden over onderwerpen als privacy, data management, informatie management, al dat soort zaken eigenlijk. Wat is er dan nu mis met de inhoudelijke discussie? Nou, die is er niet. Ja, die is er wel, maar die is er niet echt. Ik bedoel, ik zie niet hoe. Bijvoorbeeld, we hebben laatst een schandaal gehad met Facebook. Ja. Wat is daar aan inhoud voorbij gekomen? Ik heb heel weinig gezien. Ik heb wel een aantal... Ik weet gewoon dat heel veel van mijn vakgenoten, zeg maar, kijken naar die hearings bijvoorbeeld met Mark Zuckerberg in de Verenigde Staten. En die denken van, oh mijn god. Ik had dat nog niet eens zo heel sterk. Maar die denken van, oh mijn god, wat... Waar moet je beginnen? Deze senatoren snappen gewoon totaal niet wat de werkelijkheid is... waar Facebook in bestaat. Mm-hmm. Nou, ik moet zeggen, dat had ik als leek ook al. Dat is niet echt, denk ik, inherent aan mensen in jouw industrie, denk ik, ja, die dat doorhebben. Ik bedoel, ik denk dat iedereen al zag dat die gasten gewoon echt totaal niet wisten waar ze het over hadden, met de vragen die ze alleen al stelden. Nee, ja, dus dat, maar dat is wel heel lastig. Ja. Want ik bedoel, ik weet vrij zeker dat zo'n Mark Zuckerberg bijvoorbeeld helemaal niet onwelwillend is om een discussie te voeren. Mm-hmm. Ik weet niet hoe... Ja, hij heeft natuurlijk ook aandeelhouders en hij heeft natuurlijk ook allerlei bedrijfsbelangen die hij moet behartigen en beschermen. Dus hij zal misschien niet altijd aan het publiek zich vrij voelen om open in gesprek te kunnen. En daarvoor is gelukkig er ook... Juist zijn er dat soort mogelijkheden tot hearings en weet ik veel, en tot de verantwoording geroepen worden en dat soort dingen. Mm-hmm. Maar ik denk eigenlijk dat heel veel van dat soort mensen wel eigenlijk heel graag een bredere discussie zouden willen. Ja. En voor een deel ook is die er wel, maar die is er dan alleen, weet ik veel, in een GitHub issue of zo. In de context van een open source project, waar een discussie wordt gevoerd over hoe iets moet worden geïmplementeerd. Maar wat zou je willen toevoegen aan het publieke... publieke bewustzijn. Gewoon... Maar hebben we die bewustzijn niet al gekregen doordat we weten dat een bedrijf als Google ons data verkoopt en dat we die privacy terug willen? Ja, maar... Ik weet eigenlijk niet of het waar is trouwens, dat Google data verkoopt. Facebook. Ja, Facebook.
En Facebook verkoopt ook geen data. Tenminste, ja, ze verkopen wel data, maar ja, het is hoe je er naar kijkt. Ja, ja, ze verkopen toegang tot jouw data. Maar wat betekent dat? Ik bedoel, volgens mij hebben we nog steeds geen goed beeld van wat dat inhoudt en wat dat betekent. Ik denk dat er wel, daar geloof ik dat heel serieus over nagedacht wordt door bijvoorbeeld zo'n autoriteit persoonsbescherming. Persoonsbescherming. Nee, gegevensbescherming, whatever. Ik denk dat er wel serieus over nagedacht wordt, maar ik denk niet dat er altijd een goed beeld is van hoe dit gaat in de praktijk überhaupt. Van, ik bedoel, het is bijna nooit dat gedacht wordt volgens mij van nou laten we eens lekker veel data gaan verzamelen over iemand. Dus heel vaak is er het eerste waardoor zoiets ontstaat is gewoon er is een bepaald probleem, dat wil ik oplossen. Ik heb daarvoor een bepaald datapunt nodig. Wat ik net zei, ik moet mijn gebruiker beter snappen om een betere dienst te kunnen leveren. Heel vaak zijn dat ook, nou ik denk dat het net zo vaak redenen zijn waarom bedrijven data gaan verzamelen. En wat ik bijvoorbeeld zelf ook ken is de situatie waarin je op verschillende plekken informatie hebt die op geen enkele manier van überhaupt bedenkt dat te herleiden valt. Maar je zou technisch gezien, door de manier waarop het internet werkt, zou je door bepaalde logs met bepaalde databases en nog weer andere databases te combineren en nog weer dan data uit een ander systeem te halen, misschien wel, want daar heb ik dan geen garantie voor, maar ik denk, nou, dat krijg ik misschien wel voor elkaar, een profiel op kunnen bouwen van iemand. Wat wel redelijk gedetailleerd is. Ja, is dat dan... beschik je dan over persoonlijke en leidbare data of niet? Dat vind ik een moeilijke vraag. Ik bedoel, principieel gezien zou je waarschijnlijk moeten zeggen ja. Weet ik dan dat ik dat heb? Dat vind ik ook een moeilijke vraag, want ik kan hooguit een hypothese maken dat ik dat misschien wel kan. En dan kan ik het gaan proberen en dan kom ik erachter dat het lukt of niet. Maar je weet of het gelukt is of niet, toch? Ja, als je het gaat proberen. Maar ik heb geen enkele incentive om dat te proberen. Wat heb ik eraan om die profielen te hebben? Helemaal niks. Oké, nou goed, maar dit is van de andere kant. Heeft een hacker baat bij om jouw profiel op te maken? Wat ik ermee wil zeggen is gewoon, er zijn door de manier waarop het internet werkt alleen al, en hoe webservers werken alleen al, en hoe logging werkt, en van allerlei nog wat, zijn er al zoveel traces die mensen de hele dag door achterlaten op allerlei verschillende plekken. Zonder explicit consent ook, weet je wel, maar dat is allemaal niet echt geregeld, of misschien als we heel principieel naar de zaak zouden kijken, zouden we dat moeten regelen. Of is misschien, whatever. Waarvan ik al denk van, nou ja, maar dit is volgens mij... Maar ik denk dat je hier twee dingen als gelijke ziet, wat je niet als gelijke zou moeten zien. Ja, want het laatste voorbeeld wat je geeft is analoog met het achterlaten van sporen. Nou, dat is een bijkomstigheid van hoe dingen opgebouwd zijn. Doordat jouw voeten gewicht hebben en de grond zacht is, laat je sporen achter. Door de manier waarop het internet opgebouwd is, laat je sporen achter. Ja. Maar dat is wat anders dan een Google Facebook die informatie verzamelt van mij om door te verkopen, niet van mij persoonlijk, maar van hun gebruikers, informatie verzamelt om door te verkopen aan een Cambridge Analytica. Helemaal met je eens. Daar ben ik helemaal met je eens. En daar... ik ging een beetje van dat voorbeeld weg, omdat ik me afvraag hoe representatief dat probleem is. Ja. Ik zie wel dat het een probleem is. Ik zie wel dat we daar een discussie over kunnen hebben. Ik zie niet hoe dat het maatschappelijk debat over hoe we zeg maar die publieke ruimte die internet heet, hoe we die moeten zien en hoe we daarover moeten praten. En dat het dat per se oplevert. Ik heb het idee dat we daar helemaal niet... Ja, ik heb als technoloog wel een beetje het gevoel dat we wel wat technisch inzicht nodig hebben in hoe deze dingen werken. Hoe die ruimte eruit ziet.
Kijk, weet je wat het is met die sporen die je net noemt in het zachte zand? Die staan niet in een database. Mm-hmm. En die, daar valt een regenbui en dan worden die ook weer uitgewist, bij wijze van spreken. Mm. Dus ja, in de natuurlijke wereld zijn allerlei sporen. Maar het verschil is wel dat, en dat is niet met alles op het internet zo, maar met heel veel dingen op het internet geldt gewoon van ja, er is ergens een record. Mm-hmm. Mm-hmm. Het is een beetje, ja, laat ik nou niet allemaal evil analogieën erbij gaan halen, maar het is ergens een record. Ja. En, dus ik snap wat je probeert te zeggen. Het is zeg maar waar wij een maatschappelijke discussie over camerabeveiliging al ingewikkeld vinden. Ja. Moet je voorstellen dat dit is gewoon een 100% surveilled environment, bij wijze van spreken. Ja. En het kan niet surveilled worden. Volgens mij niet. Er zijn wel oplossingen. Maar, en ik weet ook dat er mensen zijn die erover nadenken. Ik heb alleen het idee dat, ik bedoel, bijvoorbeeld, je hebt cryptografische oplossingen, je hebt die hele andere, meer wiskundige oplossingen, die proberen om dat soort data te begrenzen en proberen dat soort om informatie en sporen te begrenzen tot een specifiek doel. Mm. En dat het daarbuiten dan niet hanteerbaar is en bruikbaar is, maar voor dat doel wel ingezet kan worden. Maar je moet dus per definitie gaan nadenken over van hoe is data ontsloten überhaupt, technisch gezien ook. Mm. En nu is dat nog heel erg in de theoretische sfeer. Misschien komt het voor een deel wel doordat het gewoon nog zo'n jonge discipline is. Mm. Kijk, als ik soms hoor waar informatici mee bezig zijn, dan denk ik, ja, daar komt heel veel vette shit aan. Maar er is ook heel veel, er zijn al heel veel toffe cryptografische standaarden zijn al ontwikkeld. Maar die worden niet soort van naar het internet gebracht. Misschien dat ze ergens wel gebruikt worden, maar er zijn weinig toepassingen nog van dat soort dingen. Mm-hmm. Die gemeengoed zijn. Mm-hmm. Voor een deel ook omdat er misschien de maatschappelijke noodzaak niet gevoeld wordt om dat te implementeren, om daar een standaard van te maken. Ik weet niet hoe je dat uit die bubbel krijgt. Ja, ik snap je punt wel. Ik weet ook niet hoe het zich normaal ontwikkelt hoor, in een natuurlijke wereld. De discussie over privacy is in principe zeer, zeer moreel. Ik denk dat je het heel goed kan vertalen naar je blijft met je poten van mijn data af. Ja. Maar is het jouw data dan? Precies, we hebben geen discussie over wat het überhaupt is om op het internet te zijn, ja, en daar sporen achter te laten. Ja. Dus dat is denk ik jouw punt. Dat moet eraan vooraf gaan, voordat we weten wiens data het is en wat voor ding, bla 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 bla. En het is heel virtueel, dus het is heel moeilijk. Wij interfacen met alles wat daar gebeurt via grafische omgevingen. Mm-hmm. Maar daardoor krijgen we ook nooit een gevoel, wat jij ook zegt, van wat jij eigenlijk net ook zei, van die façade die voor mij wordt gecreëerd als gebruiker maakt dat ik nog minder snap, al die convenience maakt dat ik nog minder snap welke machinerie daar eigenlijk achter zit om mij die ervaring te kunnen bieden. Mm-hmm. Dus jij krijgt een ervaring die ook compleet weggeabstraheerd is, bij wijze van spreken, van de onderliggende substraat. Ja, datastroom. Mm-hmm. En dat maakt het heel ingewikkeld. Mm-hmm. Want je interfaceert eigenlijk nooit met de daadwerkelijke datastroom en daadwerkelijke, met het daadwerkelijke internet, om het zo maar te zeggen. Maar altijd met een soort van medium wat voor jou gemaakt is om ermee te interacteren. Ja, en er zijn ook geen neutrale beslissingen die gemaakt worden. Dat is denk ik heel belangrijk om ook te benoemen. De interfaces waar we mee interacten hebben een intentie. En ja, bij een Facebook is dat heel duidelijk. Time on screen. Ja, dat is vreselijk. En dat levert heel veel problemen op. Ja. Maar ik ben het met je eens. De discussie die we moeten voeren is, wat betekent het überhaupt om op het internet te zijn? Ja, en wat ik dan zeg als een soort van relativering van al het. Want ik zie eigenlijk, ik ben helemaal geen doemdenker. Ik zie dit gewoon als een probleem. Ik zie dit ook wel als een risico. Maar ik relativeer Google ook weer door te zeggen, ja, ze kunnen uiteindelijk niet om bepaalde natuurwetten heen. Ja. Ze kunnen uiteindelijk niet een onmenselijke ervaring gaan maken, want dan werkt het niet meer wat ze doen. Dus tot op zekere hoogte is
is er tot op, ik denk tot op een hele redelijke hoogte is gewaarborgd dat die ervaring die Google biedt en ook wat Google in de wereld brengt, dat dat menselijk blijft. Die garantie heb ik niet, maar dat is in ieder geval mijn intuïtie. En ik denk dat dat ook geldt voor Facebook en voor andere platformen. Ik denk dat er wel heel veel excessen zijn. Ja. Zoals bijvoorbeeld met die data breaches. Waarbij, kijk, uiteindelijk was wat er met Cambridge Analytica is gebeurd, was never nooit niet de bedoeling van Facebook. Dus die hebben geoptimaliseerd voor andere parameters, zeg maar. Die hebben geoptimaliseerd voor andere doelen. En als een soort van onbedoeld side effect van hun handelingen, was dit mogelijk voor Cambridge Analytica om het op deze, om zeg maar de algoritmes van Facebook tegen Facebook te gebruiken. Of in ieder geval tegen de gebruikers van Facebook te gebruiken. Om gewoon massamanipulatie toe te passen. En dat is denk ik tot op zekere hoogte ook bewezen. En tot op zekere hoogte is het natuurlijk ook contested. Dat het kan gebeuren vind ik persoonlijk al gewoon machtig mooi. omdat het ons heel veel kan leren over, ja, dit is gewoon een quirk, dit is een flaw, weet je wel. En Facebook ziet dit ook niet zitten, die willen dit fixen. Maar ik vind het eigenlijk helemaal niet mooi, ik vind het niet per se mooi dat dan ineens we met een heel dichtgetimmerd systeem zitten. Want als Facebook nou alles op alles gaat zetten om Cambridge Analytica te voorkomen, misschien krijg je daar dan weer geen beter platform van. En misschien dat dat ook weer tot andere excessen leidt. Dus het punt is van heel veel van wat we aan het doen zijn voelt nieuw. Ja. En is ook een ontdekkingsreis. En ik heb het idee dat we daarin niet zo heel makkelijk buiten oevers kunnen treden. Dat we wel excessen zullen zien. Maar ik denk dat we daarin, ja, in ieder geval bij die platformen wel altijd een bepaalde mate van natuurlijke grenzen zullen houden. Maar die natuurlijke grenzen hebben veel meer te maken met cognitie, veel meer te maken met psychologie, veel meer te maken met taal en dat soort dingen, dan de natuurlijke grenzen in de fysieke werkelijkheid. Ja, ja. Als je zelf zou moeten afvragen wat het betekent om op het internet rond te surfen. Hoe zou je dat uitleggen? Nou, niet als je aan iemand uitlegt wat is om te surfen, maar in principe de vraag die we net stelden, van dat de vraag is die we eigenlijk moeten voeren voordat we het over privacy kunnen hebben. Wat betekent het om op het internet te zijn? Oh ja. Heb je daar een idee van? Want ik zou het niet weten hoe je dat zou moeten conceptualiseren. Nou ja, uiteindelijk hebben we een bepaalde, op het internet heb je gewoon adressen waar je naartoe kunt gaan. En als je, ieder apparaat dat aangesloten is op het internet heeft een fysiek adres. Een IP-adres. En dat is niet hoe wij over het algemeen interacteren met websites. We voegen vaak een domeinnaam in, dus bijvoorbeeld www.google.com. En dat verwijst, er zijn dus, jouw browser is geconfigureerd om dan op te zoeken bij een domeinnaamserver naar welk fysieke adres moet ik mensen sturen die google.com willen. Nou, dan vraag ik daar de pagina op. Of de informatie die op dat adres beschikbaar is op. En dan krijg ik wel of niet een respons. Of ik krijg eigenlijk altijd een respons, want als ik niks terugkrijg, dan krijg ik een soort van error of zo. Maar dat is gewoon al in de meest basale zin wat er gebeurt. Dus het is. En wat ik dan terugkrijg is dan informatie die, als ik in de browser dus inderdaad iets bezoek, meestal is geformateerd in HTML. Wat uiteindelijk gewoon een markup language is.
Dus een opmaaktaal. Mm-hmm. Om structuur te geven aan tekst. Ja. En waarom is het allemaal relevant? Nou, omdat om die pagina te krijgen op mijn scherm, mm-hmm. moet ik al sowieso naar een adres gaan. Mm-hmm. En dus heb ik al een eerste... Dus ik verstuur een verzoek naar het internet, bij wijze van spreken. En dat reist al door allemaal computers heen naar de juiste bestemming. Mm-hmm. Vraag daar een pagina op. Maar ik zelf ben het ook op het internet aangesloten met mm-hmm. een fysiek adres, mijn computer. Mm-hmm. Dus ik ben te adresseren, zeg maar, op dat op die digitale snelweg. En datgene wat ik opvraag is te adresseren. Mm-hmm. En er zitten allerlei soort van middleware tussen die ervoor zorgt dat mijn verzoek om daar uit te komen, daaruit komt. En dat dan de respons van Google, zijn server, zeg maar, weer uitkomt bij mijn computer. Mm-hmm. En dat maakt dus al alleen al gewoon zo'n simpel verzoek als naar google.com toegaan. Het reist dus al langs. Dat zou prima kunnen in theorie dat daar verschillende webhostingbedrijven records van hebben. Mm-hmm. En dan niet per se wat jij hebt gezocht of welke URL je precies hebt ingevoerd. Nou, de URL vaak nog wel. Maar niet per se de data die je daar ook bij verstuurt. Mm-hmm. Want die gaat dan vaak nog versleuteld door de draad heen. Dus die kan eigenlijk alleen... Die data kan alleen ontsleuteld worden aan één van de beide kanten. Mm-hmm. Dus daar waar die wordt verstuurd of daar waar die wordt ontvangen. Maar dat jij bij dat adres iets hebt opgevraagd, dat is dus gewoon altijd bekend. Op meerdere plekken. Dat vind ik al gewoon kennis. Mm-hmm. Die helpt, als je dat begrijpt, helpt al wel gewoon om een beetje te snappen in wat voor soort van werkelijkheid we ons bevinden. Het is daadwerkelijk gewoon, dan ben je weer in een computerwerkelijkheid waarbij gewoon allerlei machines met draadjes bij wijze van spreken aan elkaar verbonden zijn met nog weer tussenstations die nog weer verkeer van doorverwijzen en weet ik veel wat allemaal. En die zorgen dat een verzoek van punt A naar punt B komt. Maar dat is letterlijk hoe dat gaat. Zo vreemd, want dat is... Dan zit ik bijvoorbeeld, weet ik veel, kattenfilmpjes te kijken. Ja. Iets heel simpels. Maar dan is er een enorm scala aan apparaten en kabels en dergelijke bezig om dat bij jou te krijgen. Bij mij te krijgen. En ja. Zo 2 miljard andere mensen. Ja. En je zei net ook al, je kan een vraag stellen, wat is het internet? Maar... Het internet is natuurlijk een emergent property van kabels, servers en wifi wellicht. Alleen maar weer een manier modem, om data weer door een ruimte naar een device te krijgen. Ja, en modems en routers en dergelijke. Ja. Misschien moet je vragen van wie zijn de kabels? Van wie zijn de servers? Nou, als die vragen gesteld zouden worden en iets publieker gesteld zouden worden, zou ook al heel interessant zijn. Het zou voor mijn gevoel al meer debat zijn dan wat ik over het algemeen zie. Goed, er is ook allerlei regulering voor. Hè? Het is niet dat het allemaal ongereguleerd is. Maar webhosts vallen ze onder wet. Maar dus op het moment dat we dan over zo'n nieuwe sleepwet hebben, dan is dit heel vaak het domein waar dat speelt. Alleen zijn maar heel weinig mensen die inzicht hebben in wat dat inhoudt. Maar ook bijvoorbeeld heel weinig mensen die inzicht hebben in alternatieve oplossingen voor hetzelfde probleem. Oh, oké. Okay. En als je dat dus niet hebt, hoe kun je dan de discussie voeren? Als je niet snapt wat het alternatief is. Mm-hmm. Dan is het dus zo'n probleem te framen als we doen het wel of we doen het niet. We doen het zo of het kan niet. Ja. We doen het op deze manier of we zijn onveilig. Wow, dat is extreem, man. Heb je een voorbeeld van... Nou ja, dat is wat er bij de sleepwet heel vaak gebeurde. Maar wat ik bedoel is, heb je een voorbeeld van hoe de sleepwet anders had gedaan kunnen zijn? Of nou misschien zou ik algemeen iets... inhoudelijke domeinkennis op de sleepwet iets beter moeten snappen, maar... Ja.
Nou, goed. Dat is alweer een tijdje terug, maar wat bij mij is blijven hangen is dus inderdaad dat die discussie op die manier geframed werd. Mm-hmm. En dat ik toen dacht van, hé, maar zou je niet... zou je niet bijvoorbeeld het probleem wat de tegenstanders van een sleepwet hebben, niet ook gewoon kunnen oplossen voor een deel in de tools waarmee je de wetgeving uiteindelijk straks moet gaan handhaven. Of zou je misschien door de manier waarop het internet werkt, of door een protocol toe te voegen, of door een bepaalde versleuteling ergens toe te voegen. Ja, dit wordt echt heel koffiedik. Ja. Maar het is meer van, er zijn heel vaak gewoon, er is een heel volledig technisch domein en er zijn heel vaak een heleboel verschillende oplossingen. Er zijn ook verschillende trade-offs te maken. Die nuance is best wel nuttig. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. In de discussie, en die valt heel vaak helemaal volledig of voor een groot deel weg. Ja, wat je ook net zei was, je zou bijvoorbeeld problemen kunnen oplossen, of problemen in die een sleepwet zaten, op kunnen lossen door een protocol aan het internet toe te voegen. Ja. Er is ook iets wat heel veel mensen niet weten inderdaad, is dat het internet constant verandert. Ja. En dat je dus ook blijkbaar zelf dingen aan het internet, of de manier waarop het internet werkt, kan veranderen. Ja, dat probeert Google op dit moment. Wat dan? Nou ja, Google werkt aan een nieuwe standaard. Een soort van superset van HTML of een subset, ik weet niet precies. Die heet wordt Accelerated Mobile Pages genoemd. Ga me even uitleggen wat HTML is. HTML is de markup language waarin webpagina's worden opgemaakt. Oké. Okay. Dus dat is... Dat is een manier waarop je informatie kunt structureren. Mm-hmm. Van één pagina. Nou, een Accelerated Mobile Pages is een soort van restricted set, waarbij je iets minder flexibiliteit hebt in wat je allemaal op een webpagina kan. Mm-hmm. Maar in principe wel dezelfde ervaringen kunt bieden. Mm-hmm. Dus je kunt één ding misschien maar op één manier, in plaats van dat je nu met HTML het op vier manieren kunt mm-hmm. inregelen. En dat maakt het efficiënter, maar dat maakt het ook bijvoorbeeld beter cachebaar. En cachebaar betekent, ik kan een kopie van jouw pagina maken en die op mijn eigen server zetten en vanuit mijn eigen server surfen. Snel. Het komt erop neer dat het sneller wordt. Ja, maar wat wel heel raar wordt, is dat dan bijvoorbeeld, wat een bezwaar er tegen is dat Google gaat het hele web cachen. Betekent dus dat Google jouw hele site op zijn eigen servers heeft en vanuit zijn eigen servers aan zijn eigen gebruikers gaat serveren die op een link in Google klikken. Dus, sorry, als ik het goed begrijp, is dus dat Google in principe zijn eigen internet kan hebben dan? Nee, een kopie. Een kopie van het internet op zijn eigen servers. Ja. En die serveren ze dan aan de eindgebruiker onder het mom van snelheid. Oké. Okay. En dat, er zijn heel mooie idealistische argumenten ook voor, omdat bijvoorbeeld de internetsnelheid van iemand die in, bij wijze van spreken in Afrika met een wat oudere smartphone moet internetten is niet zo goed. En websites zijn uit de klauwen gegroeid en zijn veel te zwaar geworden. Mm. En vereisen eigenlijk allemaal snelle computers die we hier in Nederland allemaal wel kunnen betalen en hebben, maar niet overal ter wereld. Mm. Dus Google wil eigenlijk een meer toegankelijk internet en wil ook dat mensen in Afrika een snelle en goede en betrouwbare ervaring hebben. Nou, dat is dan het verhaal en dat is ook echt een goed verhaal. Maar ja, dat maakt dus ook wel dat ze eigenlijk een soort van protocol of een soort van een nieuwe soort webstandaard introduceren die heel dominant wordt op het internet, want mm-hmm. ja, Google heeft veel macht. Mm-hmm. En iedereen wil er dan eigenlijk ook aan voldoen, want daar haal je misschien wel weer voordelen bij. En mensen geloven er ook nog in. Want ja, ik wil natuurlijk dat mensen in Azië en in Afrika, bij wijze van spreken, ook gewoon volwaardig gebruik kunnen maken van mijn website. Maar er zijn dus ook... de bezwaren zijn... Spannende bezwaren. Van wie is die webpagina dan? Ja. Die kopie? Exact, dat is de vraag. Van wie is die pagina? Ja.
En mag Google dat zomaar kopiëren? Ja, jij hebt toestemming gegeven. Nou, weet je wat het is? In principe toch. Kijk, bij de zoekmachine kan ik nu, is er gewoon, zijn er afspraken waarbij ik kan zeggen, ik voeg een tag toe op die pagina, mm-hmm. no index. Ja. En dan... Komen die bots van Google, die gaan dan niet over die pagina heen. Of die indexeren hem niet. Die indexeren hem niet. Dus die pagina is via Google niet te vinden. Dat is een soort van gentleman's agreement, want uiteindelijk, technisch gezien, is er geen limitatie waarom Google dat niet zou kunnen indexeren. Mm-hmm. Maar de meeste bots, zeker de meeste bots van officiële zoekmachines, die respecteren die no-index. Mm-hmm. Ook omdat het ze uiteindelijk bijna altijd no-index in een pagina die je niet wil dat gevonden wordt. Mm-hmm. Dus als Google die zou serveren, is dat waarschijnlijk ook een slechte ervaring voor de gebruiker. Dus er zijn ook belangen waarom Google die no-index respecteert. Maar en je zult ook zo'n agreement wel moeten hoog houden, want als mensen erachter komen dat Google dat grootschalig schaadt, dan is natuurlijk alle vertrouwen ook weg. Ja, dat is nog meer een andere kant van het verhaal. Dus, maar en hoe dat precies werkt, weet ik niet. Ja. Tenminste, althans, ik weet niet door welke factoren nou bepalen dat gerespecteerd wordt of niet. Mm-hmm. Maar wat wel... Maar die accelerated webpages. Ja, die accelerated mobile webpages, daar kan het niet bij. Wij hebben gewoon letterlijk contact gehad. Ik heb een issue geopend op accelerated mobile pages van... Hoe kan ik er nou voor zorgen dat jullie mijn pagina niet in mijn AMP... Dus ik wil wel best meedoen in jullie standaard, maar ik wil niet dat jullie mijn AMP-pagina in jullie cache zetten. Mm-hmm. Het antwoord was letterlijk... Oh, dan moet je gewoon ergens een foutje maken en dan invalideert je AMP en dan indexeren we hem niet. Dus als ik gewoon een goede AMP-pagina heb, dan wordt die dus per definitie geïndexeerd ook gecached door Google. Mm-hmm, mm-hmm. Ja, dat is echt... Ja. Daar zou eigenlijk het internet van in de fik moeten staan, wat ons betreft. Mm-hmm. Maar ja, dat... Maar goed, wat is erop tegen dat je iemand anders een website kopieert, als informatie vrij is? Ja. Wat is erop tegen om iemands webpagina te kopiëren en die te laten zien? Ja. Dat is een goede vraag. Dat weet ik ook niet. Dat is natuurlijk ook gewoon een probleem. Een probleem en een uitdaging van het internet überhaupt. Ja. Wat doe je met copyright? Wat doe je met dingen die jij gemaakt hebt? Dat sowieso. Ja. Maar ook bijvoorbeeld... Google gaat fungeren als een cache en ik verander de inhoud op de pagina. Mm-hmm. Kan ik dat dan ook... Ik bedoel... Dan moet ik haast wel... actief ineens Google gaan pingen van hey, de pagina is veranderd, jullie moeten de cache verversen. Mm-hmm. Een cache is dus een kopie van een pagina. Mm-hmm. Want anders dan gaat Google misschien een oude versie van mijn pagina serveren. Mm-hmm. Oh, dan begrijp ik het helemaal denk ik, want moet Google niet continu die cache verversen dan? Omdat het de hele tijd dingen veranderen op alle websites. Nou ja, Google zal zelf ook proberen die cache te verversen, maar hoe krijgen zij een signaal dat de pagina veranderd is? Dat doen ze door die pagina te crawlen, maar die crawler die komt niet iedere seconde langs. Oké. Okay. Dus dan, eigenlijk, als het geval zou zijn, creëert Google het probleem dat ze opgelost hebben, dat jij als gebruiker Google moet pingen, dat jouw pagina veranderd is. Ja, daar lijken we nou weer een beetje naartoe te gaan. Ja, maar dat is echt... En dat is een hele rare wereld. Maar ik bedoel... Maar uiteindelijk... Kijk, weet je wat het is? Google was de eerste die gewoon erkende... Informatie verwijst naar elkaar. We kunnen gewoon de verwijzingen volgen. Dan hebben we alle informatie. Ja. Super vet. Ja. Maar hoe weet je of informatie veranderd is? Dan moet je dus heel vaak langs. Ja. Super inefficiënt. Ja. Toen is er een XML sitemap standaard gemaakt... Waarbij, oh, en ja, nee, dan, dat is een punt voor zo'n ding. Toen is er een sitemap standaard gemaakt waarbij je dus een lijst hebt van alle URL's op je pagina. Mm-hmm. En je geeft ook een last modified bij iedere URL op je pagina aan. En dan kan Google in principe door die lijst goed in de gaten te houden, weten welke pagina's op je site zijn veranderd. En zou Google efficiënt kunnen crawlen. Mm-hmm. Doen ze niet. Dus op grote websites kan Google prima gewoon 30 keer per dag langskomen op een pagina. Ja, dat is natuurlijk gewoon bomen verbranden, hè? En moet je nagaan dat dus Google crawlt het hele internet en haalt het hele internet meerdere malen per dag binnen. Ja. Maar dat doet Bing ook. Het hele internet halen ze meerdere keren per dag binnen. Ja.
En bij wijze van spreken. En ik denk dat wel zou kunnen kloppen, ja. Mm. Dat wil zeggen, sommige sites misschien maar 1 keer per week. Mm. Maar sommige sites misschien wel 100 keer per dag. Mm. En wat is de criteria dan vaak? Dat heeft te maken met hoe hot een site is. Bijvoorbeeld The Guardian of zo, of een grote nieuwssite. Natuurlijk veel meer content heeft. En veel meer ververst en veel meer veranderd en updates krijgt. En dan wil je dat je altijd de laatste versie hebt. Nou, en een deel van het verhaal is gewoon dat hun crawling inefficiënt is. We hebben het over Google, hè? Ja. Maar, dus een zoekmachine, hè? Ik zeg maar, crawling is een van hun centrale aangelegenheden. Nou, het allerbelangrijkste is natuurlijk wel ranking, maar crawling, zeg maar, het hebben van de informatie, het krijgen van de informatie, en dat is gewoon niet efficiënt bij hun. Ja, wij kunnen er allemaal niet bij. Hier genieten we ook wel van af en toe. Maar hoe kan het dan dat het zo'n centraal onderdeel van hun bedrijfsvoering niet hebben geoptimaliseerd? Ja, geoptimaliseerd? Het is geoptimaliseerd, maar het is daar niet voor geoptimaliseerd. Maar en wat helemaal raar is, kijk, crawling is niet een unique selling point. Mm-hmm. Dat jij het internet kan downloaden. Dat is nou niet, ik bedoel, het is best een discipline hoor. En een goede crawler schrijven is helemaal niet super simpel. Maar het is ook straightforward. Je snapt eigenlijk wel wat een goede crawler zou moeten doen. Mm-hmm. Dus het doel ook bij een goede crawler is gewoon heel simpel van zorgen dat je altijd de laatste versie van het internet hebt. Mm-hmm. In je index. Nog voordat je alle ranking algoritmen en weet ik veel dingen toevoegt. En linkanalyse en al die shit. Maar dit doet Google, dit doet Bing, dit doen link research tools. Er zijn zeg maar misschien wel 10 of 20 tools die het hele internet iedere dag lopen te downloaden. Met datacenters en weet je wat allemaal. Dat is echt niet goed voor het milieu hoor. Heb je een idee van hoeveel energie hiermee gebruikt wordt? Nee, maar het zou wel heel tof zijn als daar een keer iemand over nadacht. Ja, want dus bij Bitcoin hebben we het natuurlijk heel vaak gehoord. Ja. Maar het is ook wel interessant hoeveel dit kost. Ja. En wat zou een alternatief kunnen zijn? Nou ja, er is sowieso. Dus het eerste is dat ze hun crawling optimaliseren. Dus nu zijn er wel initiatieven waarbij ze langzaam gaan kijken van kunnen we inderdaad gewoon zo'n sitemap dan als uitgangspunt nemen. En dan zorgen dat we in ieder geval alleen opnieuw crawlen op het moment dat de sitemap zegt dit is veranderd. Ja. Want kijk, crawlen dient eigenlijk 2 doelen. Want kijk, Google heeft ook een fraude detectie doel. Mm-hmm. Dus ze crawlen ook vaker om te kijken of je niet random misschien Google iets anders laat zien dan een eindgebruiker. Of dat je misschien niet toch stiekem je pagina verandert of weet je wat allemaal. Want ze willen wel accurate informatie hebben. Dus crawling had eigenlijk altijd 2 doelen. Een indexatiedoel en een controledoel. Mm-hmm. Een controle of wat de websitegebruiker zegt dat erop staat, dat er ook echt op staat. Mm-hmm. Nou, waar we dan naartoe zouden moeten is dat je dat de website owner in principe kan aangeven welke content hij op zijn site heeft. En dat hij ook kan aangeven of zij wanneer die voor het laatst geüpdate is. Mm-hmm. Maar dat Google dan, of welke crawler dan ook, alleen nog soms extra crawlt om te controleren of ook klopt wat de website owner aangeeft. Dus dan heb je een prima vertrouwenscontract, zeg maar, tussen die 2 partijen. Mm-hmm. Dus dat is stap 1. Als ze dat zouden gaan doen, dan zouden ze in ieder geval al maximale efficiëntie hebben op hun eigen ding. Maar er is ook een initiatief dat heet Open Crawl. Want er is niks bijzonders aan een database waarin alle URL's geïndexeerd zijn. Mm-hmm. En wat ze ook gewoon zouden kunnen doen, is een consortium vormen. En zorgen dat het crawlen gewoon een publieke zaak wordt, bij wijze van spreken. Of in ieder geval een gedeelde use case. En dat er gewoon maar 1 keer gecrawled wordt. In plaats van dat al die bedrijven dat lossen. 20 keer. Ja. En dat zij gewoon aangesloten zijn op die database. Ja. Hoeveel meer efficiëntie dat zou brengen, weet ik niet zeker. Maar dit is dus allemaal nog te optimaliseren. Dat vind ik ook wel vet. Omdat je zou zeggen dat dit al lang geoptimaliseerd is. Maar ja, ja, ja. Daar zijn ze nu voor een deel nog mee bezig. Ja, ik bedoel, dit is de eerste generatie van deze bedrijven die we hebben.
Ja. Dit bestaat misschien net 20 jaar. Of loopt misschien net 20 jaar. Ja. Dus ik denk dat over 20, 40 jaar denken, wauw. Wat voor inefficiënte zooi hadden we toen lopen. Ja, dat denk ik ook. Ik moest intypen wat ik zocht. Zo kreeg ik het niet van tevoren al. Ja. Zulke dingen. Dat soort dingen. En waarom... Ook kon je er toen nog niet aan denken dat je dan al... Ja. Ik ben wel een beetje op. Ja? Ja. Je bent best lang aan het praten. Ja. 2 uur en 18 minuten al. Dus. 2 uur en 18 minuten. Heb jij nog wat toe te voegen? Ja, ik had net nog iets in mijn hoofd. Oh ja, dus op een gegeven moment ook... Oh, dat is een punt voor later. Bij iets. Ja, nee. Volgens mij heb ik dat punt nog wel gemaakt. Oké. Okay. Ja, want dat ging ook over dat de inefficiënte crawler ging dat eigenlijk. Mm-hmm. Maar nee, ja, ik weet het ook even niet. Nee, okay. Nou, ik kan nog heel lang doorlopen. Ja. Ik wil je bedanken. Je blew my mind een paar keer. En, ja, ik hoop dat het te volgen is, weet je wel. Ja, we gaan het zien. Af en toe gingen we wel echt... Ja, we gaan het zien. Ja, ik...